beginsel als een van de centrale beginselen van de democratische rechtsstaat. Hieruit volgt dat het Openbaar Ministerie niet zelf mag bedenken wat strafbaar is. In deze zaak is er met gebruikmaking van onrechtmatig door derden verkregen bewijs via een omweg eigenmachtig en een niet strafbaar gestelde gedraging gecriminaliseerd en getracht om deze te bestraffen. Uit het requisitoor blijkt dat de kern van de zaak is dat het OM de verkoop van aandelen in een vennootschap met een optierecht afkeurt en onaanvaardbaar acht. De minachting daarover komt onbetwistbaar naar voren in de volgende passages van het requisitoor. De bevolking die het eiland heeft opgebouwd, hebben recht op een stuk grond. De gronden worden uitgegeven zonder commercieel oogmerk door de regering. De aanvraagbrief voor een terrein zou erop gericht moeten zijn om een erfpacht te verkrijgen voor een terrein die je zelf wil ontwikkelen. Speculeren met terreinen is immers wat door iedereen bij de DIP en het bureau van de minister wordt afgekeurd. Wie het systeem kan gebruiken, kan misbruiken, kan erg rijk worden. Dit heeft sommige personen stinkend rijk laten worden. Dit heeft sommige personen miljoenen opgeleverd, zonder vaak ook maar een schep aan te raken of een steen te leggen. Het onderzoek avestrus is een cocktail van het bovenstaande. Het gaat hier om vele miljoenen Arubaanse florijnen die door verschillende verdachten zijn verdiend. Wij hebben als Openbaar Ministerie weinig zaken meegemaakt waar personen zo snel rijk worden met zo weinig inspanning en zo weinig ondernemingsrisico. Specifiek gaat het in de zaak van Richardson om Elianat. Aan Elianat is een optie verleend op een perceel grond en de aandelen in Elianat zijn verkocht. Het hoeft geen uitgebreid betoog dat civielrechtelijk en vennootschapsrechtelijk deze transactie evident niet verboden, illegaal of strafbaar is. De verdediging van Richardson sluit zich in dit verband ook aan bij het betoog van collega Kenwood ter zake, die de civiele aspecten uitstekend uiteen heeft gezet. Ondanks uw opdracht aan het OM om een destijds Ondanks uw opdracht aan het OM om een destijds geldend wet of beleid te overleggen waaruit blijkt dat de verkoop en of overdracht van aandelen van een vennootschap met een optie is verboden, is dat niet gebeurd. De reden waarom het OM deze niet heeft kunnen overleggen is simpel, want een dergelijk wet of beleid bestaat niet. Dat er geen sprake is van een wet of beleid dat deze transactie verbiedt, wordt ook bevestigd door hetgeen de verdediging van de medeverdachte Zeevinger naar voren heeft gebracht en de verklaringen van de 3 getuigen die de leiding bij DIP hadden tussen de jaren Kruikje tot en met heden. Getuige Chakchi. Getuige Chakchi verklaarde op 18 oktober 2019 dat hij vanaf januari 2018 adviseur is van de DIP. Volgens getuige Chakchi waren er geen enkele procedures op schrift ter zake. Uit de verklaring van getuige Chakchi blijkt dat een beleidsnota genaamd Huntupa Aruba pas in februari 2018 op de website van DIP is gepubliceerd. Pas daarin wordt economische overdracht verboden zonder toestemming van de minister. Dit verbod trad volgens getuige Chakchi bovendien pas in werking na de verloop van het voorovergangsperiode van 1 jaar. Dus mogen het duidelijk zijn dat het ROP nog het beleid dat bovendien feitelijk in 2019 van kracht werd, de verkoop van en overdracht van aandelen van een vennootschap met een optie ook niet verbieden. Dit wordt door getuige Chakchi bij de rechtercommissaris op 23 augustus weer herhaald. Chakchi verklaarde dat er geen regels op papier zijn gesteld die de overdracht van aandelen verbieden. Volgens Chakchi zijn de regels nog criteria op schrift gesteld. Hoe moest de bevolking dan weten dat je aandelen niet mocht overdragen? Uit de verklaring van Chakchi blijkt dat de regels later op schrift zijn gesteld. De optiehouder werd daarvan op de hoogte gesteld in de optie MB en de voorwaarden daarvan. Dat is pas daar 2019. Volgens getuige Chakchi was er aanvankelijk geen zicht op het aandeelhoudersregister, dus ook niet op het naleven van de voorwaarden. Pas in 2018 werd het tonen van een kopie van het aandeelhoudersregister bij DIP een vereiste, zodat de DIP daar zicht kon hebben. Deze verklaring van Chakchi wordt bevestigd door de verklaringen van getuigen Soe en Kroes. Getuige Gerald Soe verklaarde met betrekking tot de aandelenoverdracht van Elianat op 1 maart 2021 als volgt.
Als het niet in het MB stond dat er toestemming gevraagd moest worden voor de aandelenoverdracht, dan hoeft er ook geen toestemming te worden gevraagd. Uit de verklaring van de getuige Sjoe blijkt dat hij zag dat in het MB van Elenat niets daarover staat en dat dus voor Elenat geen toestemming nodig was voor een aandelenoverdracht. Voorts verklaarde getuige Sjoe dat vanuit de DIP in het verleden is geprobeerd te voorkomen dat aandelen verkocht mochten worden, maar dat de notarissen fel daartegen waren. Getuige Kroes. Uit de verklaring van getuige Rigoberto Jaime Kroes blijkt dat hij geen beleid aantrof toen hij op 1 december 2018 directeur werd van de DIP. Getuige Kroes verklaarde dat hij bij de DIP werd verteld dat er in het verleden geen beleid was. Voorts verklaarde getuige Kroes dat de regels voor commerciële terreinen in het ROPV zullen worden opgenomen, maar daar was DIP nog steeds mee bezig. Volgens getuige Kroes zou het beleid op 1 december van dat jaar klaar zijn en dat nu opties niet meer verkocht konden worden. Hij verklaarde in dat verband, als we dit nu zien, dan stappen we naar de rechter, maar vroeger was het geen probleem. Bij de rechtercommissaris is door de getuige Kroes op 22 augustus 2022 eveneens bevestigd dat er geen beleid was met betrekking tot aandelenoverdracht. U vraagt specifiek naar het beleid rondom de aandelenoverdracht. Daar waren er geen regels over. Sinds 2018 geldt dat de UBO van de NV, die de optie heeft gekregen de aandelen van de NV niet aan een ander mag overdragen. Dat beleid staat nog niet op de website en is formeel nog niet in werking. Er loopt nu ook een aantal zaken waarin dat speelt. In een van de zaken die loopt, heeft het gerecht uitspraak gedaan. Door het GEA zijn wij in het ongelijk gesteld. De aandelen mochten worden overgedragen. Kort samengevat blijkt uit de verklaringen van de getuigen dat er destijds wet nog beleid was dat de verkoop van aandelen in een vennootschap met een optie verbood of strafbaar stelde. Dat dit wordt afgekeurd maakt het nog niet strafbaar. In een rechtsstaat komt aan de persoonlijke opvatting van de minister of de medewerkers van de DIP geen enkele verbindende rechtskracht toe. Dat dit niet strafbaar of illegaal is, weet het OM ook. Dus dan toch wat anders zoeken om Richardson alsnog te kunnen vervolgen voor de verkoop van aandelen in Elenat. Immers, uit het requisitoor blijkt dat het OM dit als misbruik van het systeem kwalificeert en dat dient bestraft te worden. Dat dit op een oneigenlijke wijze en via de achterdeur moet gebeuren, doet er niet aan toe. Richardson wordt dan schaamteloos voor valsheid in geschriften en oplichting vervolgd. Een zeer creatieve en in een oog springende omweg om alsnog Richardson te vervolgen voor een gedraging waarvan het OM zelf heeft bedacht dat deze strafbaar dient te zijn, maar waarvoor een wettelijke strafbaarstelling ontbreekt. Dat de grenzen van de bestanddelen van deze delicten op ongekende en oneigenlijke wijze moeten worden opgerekt en op een zeer creatieve wijze moeten worden ingevuld, doet ook niet aan toe. De Hoge Raad heeft echter duidelijke criteria geformuleerd in het overzichtarrest van 2017-157. In dit arrest heeft de Hoge Raad kort samengevat geoordeeld dat er sprake dient te zijn van voldoende ernstige vorm van bedriegelijke handelen dat bij een ander een onjuiste voorstelling van zaken het leven wil roepen ten einde daarvan misbruik te kunnen maken. Bij het gebruik van een samenweefsel van verdichtsels gaat het in de kern om gesproken en of geschreven uitingen die bij die anderen op een meer dan een enkele leugenachtige mededeling gebaseerde onjuiste voorstelling van zaken in het leven kunnen roepen. Bij listige kunstgrepen gaat het in de vergelijkbare zin in de kern om meer dan een enkele misleidende feitelijke handeling die een onjuiste voorstelling van zaken in het leven kan roepen. Bij het aannemen van een valse naam of valse hoedanigheid gaat het er in de kern om dat het handelen van de verdachte ertoe kan leiden dat bij een ander een onjuiste voorstelling van zaken in het leven wordt geroepen met betrekking tot het persoon van de verdachte, hetzij wat betreft diens naam, hetzij wat betreft diens hoedanigheid. En ik sluit me ook aan bij wat collega Kenwood naar voren heeft gebracht met betrekking tot de delicten valsheid in geschriften en oplichting. Voorop dient te worden gesteld dat de dagvaarding met betrekking tot dit feit niet aan de vereisten van artikel 261 van de Wetboek strafvordering voldoet en is dus nietig. In de telastenlegging wordt slechts een omschrijving gegeven van de kwalificatie van de strafbare feit. Indien er wel sprake is van een geldige dagvaarding, ontbreekt elke vorm van wettig en overtuigend bewijs van valsheid in geschriften in deze zaak.
Uit de tenlastelegging en het requisitoor begrijpt de verdediging dat het OM op intellectuele valsheid doelt. Dus het opmaken van een geschrift dat niet de waarheid bevat. Dat daarvoor het vennootschaprechts, het BW en de toen nog van kracht zijnde wetboek van koophandel zonder enige respijt aan de kant moet worden gezet of in de prullenbak moet worden gegooid, doet kennelijk ook niet aan toe. Het OM probeert deze intellectuele valsheid te construeren door te stellen, en zo staat het ook opgenomen in de tenlastelegging, dat Richardson in de aanvraagbrieven van 8 februari 2013 en 15 november 2014 en in de erfpachtsformulieren van 22 en 19, dit moet december zijn 2014, in strijd met de waarheid heeft vermeld dat Elenat een commercieel project op genoemde perceel zou gaan ontwikkelen, terwijl zij, Richardson zelf, niet de intentie had om dit zelf of middels het bedrijf te doen. Dat Richardson op enig moment zou hebben aangegeven dat niet Elenat, maar zij zelf het project zou uitvoeren, is er geen sprake. Voor alle betrokkenen was het duidelijk dat Richardson nimmer en nooit op persoonlijke titel of namens zichzelf handelde. Dat blijkt uit de aanvraagbrieven, de aanvraagformulieren, de verklaring van Richardson, de verklaringen van de medewerkers van DIP en de vraagstelling tijdens de verhoren van Richardson. Uit de aanvraagbrief van 5 februari 2013 en de verklaring van Jefferson Franken blijkt dat hij de aanvraag van 8 februari 2013 namens Elenat heeft gedaan. Daarmee had Richardson niets van doen. Dat wordt niet gesteld en blijkt ook niet uit niets. Waarom deze brief wordt meegenomen in de tenlastelegging van Richardson is een raadsel. Richardson was in haar hoedanigheid van directeur en wettelijk vertegenwoordiger van Elenat bevoegd om Elenat te vertegenwoordigen en namens Elenat rechtshandelingen te verrichten. Uit de aanvraagbrief van 15 november 2014 blijkt dat Richardson deze aanvraag namens Elenat heeft gedaan in haar hoedanigheid van directeur. Zo staat het ook vermeld in deze aanvraag. Ook uit de erfpachtsformulieren van 22 en 29 december 2014 blijkt eveneens dat Richardson voor en namens Elenat handelde. Richardson heeft ook bevestigd in haar afgelegde verklaringen dat zij niet op persoonlijke titel heeft gehandeld, maar namens Elenat. Dat het voor iedereen van meet af duidelijk was dat Richardson niet op persoonlijke titel handelde, maar in haar hoedanigheid van directeur van Elenat handelde, blijkt bijvoorbeeld uit de verklaring van getuige Gerald Sue. Getuige Sue verklaarde in dit verband dat niet Richardson, maar Elenat geen toestemming nodig had voor de aandelenoverdracht. Uit de vraagstelling bij de verhoren van Richardson blijkt dat de vragen erop gericht waren om Richardson verklaringen te laten afleggen met betrekking tot haar handelingen ten behoeve van Elenat en niet met betrekking tot haar handelingen op persoonlijke titel. Bij de confrontaties met de brieven en formulieren wordt door de verbalisanten herhaaldelijk verwezen naar het feit dat Richardson deze aanvragen namens en ten behoeve van Elenat heeft gedaan. Dus hieruit blijkt zonder enig twijfel dat het van meet af voor alle betrokkenen, inclusief het OM, duidelijk was dat Richardson nooit en nimmer op persoonlijke titel heeft gehandeld. Richardson heeft ook nooit garanties gegeven of toezeggingen gedaan dat zij betrokken zou blijven bij Elenat. Dus bij de beoordeling van de te lastig de valsheid in geschriften dient niet naar de intenties van Richardson te worden gekeken, maar naar de intenties van de vennootschap. Of Richardson wel of niet de intentie had om het project zelf uit te voeren, is juridisch en feitelijk niet relevant. Dat de intentie van Richardson niet relevant is, blijkt eveneens uit de verklaring van de medewerker van DIP, mevrouw Isabel Dammers. Op de vraag: wordt er naar gekeken of de aanvrager alle erfpachtterreinen heeft of de nodige ervaring heeft in de grote commerciële projecten of naar de leeftijd, antwoordt getuige Dammers dat alleen wordt gekeken naar de stukken die zijn ingediend en niet naar de aanvrager. Voorts verklaarde getuige Dammers dat het proces leidend is, het proces moet worden doorlopen, de aanvrager moet aantonen dat het project te realiseren is. Vaststaat dat Elenat aan alle voorwaarden heeft voldaan voor het verkrijgen van het perceel in erfpacht. Het commercieel project is ook op het perceel in kwestie door Elenat uitgevoerd en Elenat staat nog steeds te boek als eigenaar van het pand. Dus van het in strijd met de waarheid stellen dat Elenat een commercieel project zou uitvoeren is absoluut geen sprake. Het ontgaat Richardson volledig welke onware mededeling zij zou hebben gedaan.
Elk wettelijk en overtuigend bewijs ter zake ontbreekt in het dossier. Richardson dient dan ook hiervan te worden vrijgesproken. Bij oplichting gaat het om het geven van foutieve informatie waarbij de verkeerde voorstelling van zaken wordt gecreëerd waarvan misbruik wordt gemaakt. De gegeven informatie moet verhullen dat het de dader te doen is om iets anders dan wat hij voorspiegelt. De verhullende informatie moet echter niet zodanig doorzichtig zijn dat de andere niet erin trapt. Het OM stelt dat er sprake is van een samenweefsel van verdichtsels en listige kunstgrepen en dat er daarnaast een betrouwbare hoedanigheid is aangenomen. Het ontgaat Richardson wat de samenweefsel van verdichtsels en listige kunstgrepen inhoudt in deze zaak. Zoals blijkt uit wat naar voren is gebracht met betrekking tot de valsheid in geschriften, heeft Richardson in haar hoedanigheid van directeur van Eleanat gehandeld. Dus bij de beoordeling van de te laste gelegde oplichting dient niet naar de intenties van Richardson te worden gekeken, maar naar de intenties van de vennootschap. Vaststaat dat Eleanat nooit en nimmer onjuiste mededelingen heeft gedaan of onjuiste informatie heeft verstrekt. Dus er is absoluut geen sprake van een leugenachtige mededeling of het doen van een onware mededeling. Zelfs indien daarvan sprake is, dan nog is voor het aannemen van een samenweefsel van verdichtsels noodzakelijk dat er sprake zijn van meer dan enkele leugenachtige mededeling. Ook met betrekking tot listige kunstgrepen tast Richardson volledig in het duister om welke listige kunstgrepen het gaat in deze zaak. Bij listige kunstgrepen dient het eveneens te gaan om meer dan het enkel misleidende feitelijke handeling die een onjuiste voorstelling van zaken in het leven kan roepen. Het OM laat na aan te geven wat precies is gedaan om die dan te kwalificeren als listige kunstgrepen. Richardson heeft ook op geen enkel moment in strijd met de waarheid Eleanat doen voorkomen als een bona fide rechtssubject. Eleanat was en is een bona fide deelnemer aan het rechtsverkeer. Eleanat heeft een verzoek gedaan voor een perceelgrond. Aan Eleanat is een optie verleend op een perceel. Eleanat heeft aan alle voorwaarden van die optie voldaan. Eleanat heeft als gevolg daarvan het perceel in erfpacht verkregen en heeft het beoogd project ontwikkeld. Dus op geen enkel moment heeft Richardson een valse hoedanigheid aangenomen. Het ontgaat Richardson eveneens welke specifieke gedraging van haar namens Eleanat erop gericht was om een onjuiste voorstelling van zaken in het leven te roepen ten einde daarvan misbruik te maken. Welke valse hoedanigheid Richardson heeft aangenomen is eveneens voor haar een raadsel. Zij was directeur van Eleanat, heeft ook conform de wettelijk geregelde bevoegdheden van een directeur gehandeld. Hoe er sprake zou zijn van oplichting is onbegrijpelijk. Elk wettelijk en overtuigend bewijs daarvoor ontbreekt in het dossier. Richardson dient dan ook hiervan te worden vrijgesproken. Ook een vereenzelviging van Richardson met Eleanat kan het Openbaar Ministerie niet baten, omdat om een bestuurder van een rechtspersoon voor handelingen van een rechtspersoon te kunnen vervolgen, dient er wel sprake te zijn van een strafbaar feit gepleegd door de rechtspersoon. Daarvan is er geen sprake in deze zaak. Bovendien heeft de Hoge Raad in het Rainbow-arrest geoordeeld dat voor het vereenzelviging van een strikte maatstaf geldt en dat er zelden sprake van vereenzelviging van een rechtspersoon en een natuurlijke persoon. Uit meer recente uitspraken blijkt dat daarvan niet is afgeweken. Aangezien dat voor vereenzelviging ook geen plek was, dan een splagaat en Eleanat simpelweg helemaal wegdenken en doen alsof Richardson op persoonlijke titel handelde. Zo gaat het echter niet. Het idee alleen doet groot geweld aan alle beginselen van ons rechtssysteem. Elegwaren zoals ze zeggen, and now I'm going to, in het Engels, and now I'm going to address the pink elephant in the room. De beoordeling en de beleidsvrijheid van het OM zijn niet bevoegdheden die mogen worden aangewend voor een ander doel dan waarvoor die bevoegdheden zijn gegeven of om daarmee belangen van bepaalde personen of groepen te dienen. Aan deze zaak kleven er onmiskenbare politieke aspecten. De manier waarop deze zaak in gang is gezet geeft blijk dat de politiek de facto aanzienlijk, zo niet beslissende invloed heeft gehad op het proces. En ik begin bij het aangiftetraject. Uit een artikel verschenen op 16 mei 2017 op de mediasite Arena Politico blijkt dat de leider van de politieke partij POR, de heer Audibert, medeverdachte Arends publiekelijk aanklacht voor verkoop van optie op erfpachtgronden. Daarvoor gebruikt hij documenten die op een onrechtmatige wijze door derden zijn verkregen. Hij deelt enkele van deze documenten eveneens met het publiek.
Deze documenten worden later ook deel van het strafdossier en komen op verschillende plekken voor in het dossier, bijvoorbeeld als bijlage aan het procesverbaal bevindingen van het gesprek met getuigen beide. Uit het krantenartikel van 20 mei 2017 in Bondia Aruba blijkt dat de leider van de politieke partij POOR, de heer Audibert, op 18 mei 2017 aangifte heeft gedaan, onder andere tegen de medeverdachte Arends voor verkoop van erfwachtterreinen. Op de foto toegevoegd aan dit artikel staat de heer Audibert met zijn aangifte met een stempel daarop dat deze in ontvangst is genomen door het OM. Uit de verklaring van Arends van 13 april 2021 blijkt dat zij kort nadat de leider van de politieke partij POOR in de media verscheen met haar documenten, zij ook aangifte heeft gedaan tegen getuigen beide voor het ontvreemden van deze documenten. Dit wordt ondersteund door de krantenartikel van 1 juni 2017 waaruit blijkt dat medeverdachte Arends in de dagen daarvoor aangifte heeft gedaan tegen getuigen beide en de leider van de politieke partij POOR. Uit het dossier blijkt dat een tweede aangifte is gedaan op 15 juni 2017 door getuige De Ruiter. Deze aangifte is eveneens toegevoegd aan het dossier. Uit een krantenartikel op de mediasite 24horas.com van 29 april 2021 is een brief van 28 april 2021 van getuige De Ruiter aan het OM gepubliceerd. Uit deze brief blijkt dat De Ruiter het OM op 27 juni 2017 heeft benaderd om aan te geven dat de advocaat van de koper van de aandelen in Deschamps bereid was om het dossier van zijn cliënt met het OM te delen. Voorts schrijft getuige De Ruiter aan het OM dat hij dit ook op 15 augustus 2017 al in een vervolgbrief aan de officier heeft meegegeven. In de brief van 29 april 2021 stelt getuige De Ruiter het OM kort gezegd in kennis dat voor de advocaat was zijn hetze tegen de medeverdachte Zeevinger en zijn belang in de politieke partij MEP van meer gewicht dan zijn geheimhoudingsplicht jegens zijn cliënt. Bij de rechtercommissaris verklaarde getuige De Ruiter dat hij een aantal keren bij de eerder genoemde advocaat langs is geweest en dat de advocaat hem had toegezegd dat als het OM erom vraagt, hij alle bescheiden van betalingen en banktransacties zal overleggen. Getuige De Ruiter verklaarde eveneens dat de documenten toegevoegd als bijlage aan zijn aangifte van 15 juni 2017 afkomstig waren van Edmond Kroes. Edmond Kroes is de broer van de toentertijd kandidaat van de MEP bij parlementaire verkiezingen van 2017. De verbinding tussen beide en de politieke leider van POOR is moeiteloos op internet te vinden. Daarvan wordt ook een voorbeeld overigens overgelegd. De verbinding tussen De Ruiter, de advocaat van de koper van de aandelen en Deschamps, de broer van de kandidaat van de politieke partij MEP en de politieke partij MEP staat ook onomstotelijk vast. Het is eveneens een feit van algemeen bekendheid dat zowel de politieke partij POOR als de politieke partij MEP groot campagne hebben gevoerd met deze aangiftes. Vanuit het politiek is dus zonder twijfel inmenging geweest in het aangiftetraject. Sterker nog, in feite hebben de politici achter de schermen zich actief bemoeid met het aangiftetraject om daarvan politieke profijt te trekken. Maar daar blijft het ook niet bij. In september 2017 komen de partijen POOR en MEP aan de macht. Op 22 februari 2018 doen parlementsleden Chong en Kroes, broer van dezelfde Edmond Kroes die De Ruiter in zijn verklaring noemt, een rapport Terrenogate toekomen aan het OM. Opmerkelijk en vermeldenswaard is dat dit rapport naast de documenten die bij de medeverdachte Arends zijn ontvreemd ook andere persoonlijke documenten zijn toegevoegd. In dit verband wordt verwezen naar paragraaf 5 van het rapport. Maar dat is niet alles. Paragraaf 6 van dit rapport van de twee parlementsleden is wat grote zorgen baart. In paragraaf 6 wordt het OM door twee zittende leden van het wetgevende macht verzocht om een feitenonderzoek te verrichten, inclusief een financieel-technisch onderzoek, dat deze financieel-technisch onderzoek in de eerste instantie deel dient te maken van het feitenonderzoek en dat dit ertoe dient te leiden dat het OM maatregeling treft qua beleid over deze kwestie. Maar het is de slotzin dat als donderslag bij helder hemel is in de democratische rechtsstaat. Deze is: voor zover dergelijke onderzoeken uw budget te boven zullen gaan, dan verzoeken wij u aan ons
aan ons te geven wat u aan geldmiddelen nodig zult hebben om deze onderzoeken te kunnen realiseren. Wij zullen dan alles in het werk stellen, CQ, ons ervoor inzetten in het parlement dat u over deze geldmiddelen zult beschikken. Uit de brief van 19 april van de procureur-generaal aan de Landsrecherche blijkt dat de PG in maart 2018 opdracht gaf om een strafrechtelijk onderzoek op te starten. Dus in feite minder dan een maand na het ontvangst van het rapport van de twee politici. De officieren Bos en Gerritsen zijn op grond van artikel 476 strafvordering dan ook aangewezen om namens de PG op te treden. Op 4 oktober 2019 schrijft van de hierboven genoemde leider van de politieke partij POR, de heer Audibert, een brief aan de Landsrecherche en de waarnemend PG van Deutenkom. Deze keer doet hij dat in zijn hoedanigheid van minister van Infrastructuur. Uit deze brief van Audibert blijkt dat in mei 2018 een gesprek is geweest tussen de PG en de hoofd. Kunt u mij 10 minuten geven?
is er wederom het verweer gevoerd over de nietigheid van de dagvaarding. En ik wil daar even kort bij stilstaan. Nietigheid van de dagvaarding komt in beeld als de verdachte niet weet waartegen hij zich moet verdedigen. Er moet de zitting onvoldoende duidelijk door het Openbaar Ministerie uit de doeken zijn gedaan wat het verwijt is waartegen de verdachte zich moet verdedigen. Uit hetgeen het Openbaar Ministerie in die situatie heeft gesteld, moet dan geen eenduidig doel te zijn te destilleren en zelfs niet met een welwillende interpretatie daarvan. Voor de duidelijkheid, ik heb het in het vorige ook al aangegeven, dit zit niet op gevallen waarin de verdachten aangeven niets verkeerds te hebben gedaan. En daarom niet begrijpen waarom ze worden vervolgd. Dan ontkent de verdachte simpelweg dat hij strafbare feiten heeft gepleegd. Maar dat is uiteraard een inhoudelijk verweer. Het is niet een verweer wat ziet op de nietigheid van de dagvaarding. Dat zij geen idee hebben waar zij zich tegen moeten verdedigen, is ook hier geen sprake van. Dat blijkt ook uit de verhoren bij de Landsrecherche, uit hetgeen hier uit de zitting naar voren is gebracht. En zij hebben ook over de specifieke handelingen die te lasten zijn gelegd verklaard. En die zijn ook te herleiden dus naar het strafdossier. Ze wisten dus precies wat hen werd verweten. En tegen die achtergrond hebben zij ook verweer gevoerd en de vragen van uw gerecht beantwoord. Dat het dus niet voldoende feitelijk is of dat het onduidelijk is waar het over gaat, u dient dat verweer dan ook te verwerpen. Het tweede verweer wat is gevoerd is dat mevrouw Richardson niet op persoonlijke titel zou handelen, maar op dat de vennootschap heeft gehandeld. Maar in het requisitoor is door het Openbaar Ministerie duidelijk aangegeven welke verwijten mevrouw Richardson worden gemaakt en hoe zij handelde en wat haar gedrag is geweest en wat daar strafbaar in is geweest. En dat maakt dat die strafbare feiten ook aan haar ten laste zijn gelegd. Want het kan niet zo zijn dat op het moment dat je zegt, nou er is een vennootschap opgericht, daarmee kan iedereen die in die vennootschap handelt niet meer persoonlijk strafbaar worden gesteld voor iets. Dat kan nog wel degelijk en de handelingen die zij heeft gericht, heeft zij dan ook, die zij verricht zijn dan ook als strafbare handelingen te duiden en daardoor is zij zelf vervolgd. Derde feit. Gaat het hier om een politiek proces. Ook dit heeft het requisitoris al aangegeven door het Openbaar Ministerie dat er geen sprake is van een politieke vervolging. Veelal wordt hier in het zittingszaal door elkaar gehaald door de verdediging dat op het moment dat er sprake is van politieke personen in een proces, dat we daarmee te maken hebben met een politieke vervolging. En dat zijn twee verschillende dingen. En ik denk niet dat ik dat aan uw gerecht hoef uit te leggen, dat dat twee verschillende dingen zijn. Maar ook hier wordt het weer op één hoop gegooid. En ik wil nogmaals benadrukken dat er geen enkele inmenging is geweest van de politiek in de beslissingen die door het Openbaar Ministerie zijn gemaakt, in de aansturing, ook niet in de aansturing van de Landsrecherche. En dat de Landsrecherche en het Openbaar Ministerie een zorgvuldig en zonder vooringenomenheid een onderzoek hebben gedraaid en daarmee beslissingen hebben genomen. En daar is geen politieke inmenging in geweest. Ook niet als dat bij herhaling wordt gezegd door de verdediging, dan maakt het dat niet anders. Ik dank u wel. Wil u depreceren? Ja, heel kort ook. De verdediging blijft erbij dat er sprake is van een nietige dagvaarding. En het komt ook heel duidelijk naar voren uit de pleidooi van de verdediging. Voor mevrouw is het elke keer weer een raadsel wat ze fout heeft gedaan. Ze heeft gehandeld en dat is het probleem. Ze heeft conform haar bevoegdheden als directeur van een vennootschap gehandeld. En omdat dan gewoonweg het hele verdoodschapsrecht, het civielrecht en het wetboek van Kamer van Koophandel weg te gooien en in splagaat te proberen haar van strafbare feiten te vervolgen, dat voor haar is het gewoon, ze begrijpt het niet, het is een raadsel, zelfs de verdediging moest erop gissen en waarop het OM doelde en het is bij gissen dat het op het intellectueel valsheid in geschriften is. Duidelijk komt het niet naar voren in het lastleggen en ook niet in het requisitoor. In het requisitoor staat gewoon weg, ze heeft een brief ondertekend, ze heeft een brief weggebracht en waaruit, wat strafbaar heeft dat,
Wat voor strafbaar feit heeft ze dan daar gepleegd? Met betrekking tot het politiek proces ga ik ook niet heel lang erover hebben. Ik heb het niet verzonnen, eerlijkware. Het staat gewoon in het dossier. Elk document die ik heb opgenoemd, heb ik ook keurig een voetnoot erbij gezet. En u moet gewoon de chronologische wijze en de lijn van hoe alles is gegaan, dan kan u anders niet tot een andere conclusie komen dat er sprake is geweest van inmenging tijdens het aangiftetraject en inmenging tijdens de vervolgingstraject. Het staat vast, die documenten zijn toegevoegd aan het dossier. Ik heb het niet verzonnen. En ik laat het daarbij. Dank u wel. Mevrouw Richardson, u heeft recht op het laatste woord. Wil u nog wat toevoegen aan wat uw raadsvrouw heeft gezegd? Ik ben getraumatiseerd. Elke keer als ik reis voor mijn werk, dan ben ik helemaal van slag, want ik weet niet wat er gaat gebeuren of kan gebeuren. Naar mijn mening kon het OM anders hebben gehandeld en mij gewoon maandag naar huis laten gaan en op een andere manier dit hebben opgelost. No. Repetir para mí? No. Dus, op het moment, mi no tiene información, dus mi tiene traducirle cualquier etavisa. Ik heb even kenbaar gemaakt dat ik heb geen voorkennis, dus ik moet vertalen. Als ik iets niet begrijp, moet ik dat vragen, want ik kan niet uit mijn hoofd vertalen. ¿Puedo repetir? Explica? Op het moment dat ik aangehouden werd, zou het OM volgens mevrouw anders met het zijn moeten omgegaan zijn. Zoals alle andere mensen moest ik op de maandag uitgenodigd worden om bij ze te komen. En ze hebben me toen aangehouden op de airport. En tot de dag van vandaag ben ik daardoor getraumatiseerd. Dat was het. Zijn het hoor? Goed, dus ook in deze zaak zal ik niet sluiten, maar te zijner tijd uitspraak doen. U krijgt daarvan bericht. En in ieder geval uw raadsvrouw krijgt bericht. Dat was het, dank u wel. Dan is nu aan de orde de verdediging van de heer Avery. Ja, meneer de Kouwer. Ja, dank u wel. Heer Akbar, mijn pleitnota is wat langer dan mijn collega die net heeft gepleit. Ik stel voor met uw goedvinden, want vanochtend heeft het ook tussentijds pauze ingelast rond sustenu punt paragraaf. Even kijken, als ik de feiten, want ik heb een heel uitgebreid formeel gedeelte dat ik mee begin. En dan als ik met de feiten wel zal beginnen, dan zal ik dat even aangeven. Dat is rond paragraaf 3, mijn excuses, punt 43, als u dat goed vindt. Ja hoor. Ja. Hele achtbare, ik ben zelf overtuigd dat u op grond van de gebezigde bewijsmiddelen, naar aanleiding van de requisitoor van het Openbaar Ministerie en van dit pleidooi, het Openbaar Ministerie niet ontvankelijk dient te verklaren in de strafrechtelijke vervolging van mijn cliënt, dan wel een flinke strafvermindering dient te toepassen in verband met de diverse normschendingen aan de zijde van het Openbaar Ministerie, dan wel cliënt voor alle ten last gelegde feiten vrij te spreken. Ook is het recht tot strafvervolging voor ambtsmisbruik tot 24 september 2013 verjaard, waardoor het Openbaar Ministerie voor de periode tot 24 september 2013 niet ontvankelijk dient te worden verklaard in de strafrechtelijke vervolging van mijn cliënt. De cliënt is gedagvaard voor medeplegen van een oplichting over de periode van februari 2012 tot en met 22 maart 2017. Gepleegd al dan niet samen met Arends, Richardson, Abad en Sievinger. De cliënt is ook gedagvaard voor ambtsmisbruik voor dezelfde periode van februari 2012 tot en met 22 maart 2017. Gedurende onderzoek, tijdens de behandeling van het zaakstation en in het requisitoor,
wordt door het Openbaar Ministerie en het onderzoeksteam een beeld gecreëerd dat er op Aruba een politieke puinhoop heerst. Slechts 1% van de bevolking denkt dat er geen corruptie is. En dat persoonlijk contact tussen de burgers en de ministers, dan wel medewerkers van de minister, alleen plaatsvindt op Aruba. Het Openbaar Ministerie miskent hiermee dat het verminderde vertrouwen van de burgers in hun overheden een wereldwijde trend is. De burgers worden mondiger. Zo ook in Nederland. Het vertrouwen in de Nederlandse politiek was de laatste jaren nooit zo laag als nu. Ongeveer de helft van de Nederlanders heeft geen of weinig vertrouwen in de politiek. Maar ook het feit, vanwege de kleinschaligheid van Aruba, dat burgers makkelijker contact maken met de ministers, dan wel de medewerkers van de minister, wordt ten onrechte toegeschreven aan slechte politiek van Aruba. Naar aanleiding van een onderzoek van Transparency International Nederland blijkt dat 23 van de Nederlanders wel eens persoonlijk contacten hebben ingezet voor de toegang tot een publieke dienst. Die vorige ingenomenheid door het Openbaar Ministerie en het onderzoeksteam heeft ertoe geleid dat het onderzoek niet degelijk is uitgevoerd. Wij wachten nog steeds op basis van welk beleid, regel of wet het volgens het Openbaar Ministerie verboden is om een aanvraag bij de minister direct in te dienen, dan wel dat de brochure DIP-beleid zijn grondslag vindt in het beleid, regel of wet. Nu dat ik het dossier goed heb kunnen bestuderen, in naleiding van het requisitoor van het Openbaar Ministerie, kan ik met stelligheid stellen dat het Openbaar Ministerie en het onderzoeksteam het onderzoeks en de conclusies die naar aanleiding daarvan worden getrokken, gebaseerd hebben op veel onjuiste aannames en conclusies. Ook worden de verklaring van partijdige getuigen, die volgens het Openbaar Ministerie zouden moeten weten hoe het proces van erfpachtuitgifte precies in elkaar zou moeten zitten, als betrouwbaar en geloofwaardig geacht, zonder te onderzoeken of wat zij stellen rechtens wel klopt. Getuigen die aan de politieke tegenstander van de hoofdverdachte zijn gelieerd. Getuigen die een arbeidscontract hebben met de huidige regering. Getuigen die ook erfpachtsrechten hebben overgedragen tegen betaling, terwijl het project, een woonhuis, er nog niet stond. Het Openbaar Ministerie en het onderzoeksteam missen gewoon de noodzakelijke kennis en ervaring van de civiele aspecten in deze zaak die nodig zijn om de betrouwbaarheid en de geloofwaardigheid van deze getuigen te kunnen toetsen. Ik zal later de civiele aspecten van dit onderzoek recht gaan trekken. Het Openbaar Ministerie heeft in het requisitoor de overzeese bemoeienis binnen het Koninkrijk en de politieke dimensie in deze zaak proberen te relativeren. Het Openbaar Ministerie weet dat de kritische bevolking vragen heeft waarom het onderzoeksteam nagenoeg uit overzeese Nederlandse rechercheurs bestaat. Ik heb tot op heden geen Arubaanse landsrecherche tijdens de behandeling gezien, maar wel een stuk of 3 arresteers. Toevallig is de mevrouw vandaag niet aanwezig. Waarom de officieren van justitie die de zaak op zich nemen, officieren zijn die vanuit Nederland naar Aruba worden uitgezonden, voor een vastgestelde periode, waarvan 1 per 30 november zelfs terug is naar Nederland. En waarom een rechter speciaal vanuit Nederland of Curaçao wordt overgevlogen. Kleinschaligheid zal ik het Openbaar Ministerie horen zeggen. Het Openbaar Ministerie heeft de overzeese bemoeienis proberen te relativeren door te stellen dat er ook in Roermond soortgelijke zaken strafrechtelijk vervolgd worden, waarbij ambtsdragers strafrechtelijk vervolgd worden. Het Openbaar Ministerie miskent met deze relativering het feit dat bij de zaak in Roermond geen Arubaanse Nederlanders speciaal worden overgevlogen naar Nederland om de zaak te onderzoeken, vervolgen en recht te spreken. Wellicht dat het Openbaar Ministerie zal gaan stellen dat de onderzoekers, de officieren van justitie en de rechter van een andere gemeente of provincie de zaak zullen doen bij politieke gevoelige zaken, of waarbij de kleinschaligheid een rol zal spelen. Perota enang erabo di eporco ta krul. Wellicht krijgen u en de officieren een beetje mee wat ik heb gezegd. Een Arubaanse gezegde dat mijn collega's, de lokale officieren van justitie en lokale rechters wellicht wel zullen begrijpen. En daar ligt het probleem in deze zaak. De procespartijen staan ver weg van onze cultuur, normen en waarden en kunnen zich niet inleven in wat hier daadwerkelijk recht en krom is. De procespartijen staan te ver van de kleinschaligheid van ons land, waardoor alles wat hier gebeurt en dat niet in Nederland gebeurt, wel een strafbaar feit moet zijn. Begrijp me goed, meneer de rechter. Ik sta hier vandaag niet om te stellen dat indien mijn cliënt een strafbaar feit heeft gepleegd, dat hij niet gestraft moet worden vanwege onze manieren. Waar ik probeer van te overtuigen is dat deze zaak vanuit onze lokale perspectief te worden beoordeeld. Een ander belangrijk punt hiervan is ook de politieke dimensie van deze zaak. Nogmaals, zonder de mogelijke strafbaarheid van de verdachte in deze zaak goed te praten,
De procespartijen staan zo ver weg van onze normen en waarden dat de politieke dimensie van deze zaak wordt onderschat. Immers, het zijn de politieke tegenstanders van Sievinger en de AVP in deze zaak die een politiek gemotiveerd aangifte hebben gedaan. De huidige minister van Justitie en Sociale Zaken, Rocco Tjong, en de huidige minister van Onderwijs en Sport, de heer Andy Kroes. De Ruiter doet aangifte met documenten die hij van Edmund Kroes heeft gekregen. Documenten ter onderbouwing van zijn aangifte. Edmund Kroes, de eigenaar van Solo di Pueblo en aanhanger van de politieke tegenstanders van Sievinger. En hij is de broer van de huidige minister van Onderwijs en Sport, Andy Kroes. Andy en Edmund Kroes zijn neven van de huidige minister-president Evelien Wever-Kroes. Voorheen werkzaam bij de advocatenkantoor Ruiz Wever. Dat advocatenkantoor staat in het Duchamp-dossier, de heer Lindbij, die een bepaling in een contract opneemt dat Arends haar politieke contacten met de minister zal gebruiken om het contract na te komen. Hoe u het wendt of keert, deze zaak is wel degelijk politiek beladen en daar moet u ook bij uw beoordeling rekening mee houden. Ik zeg niet dat het een politiek, dat het OM bewust zich met de politiek heeft bemoeid. Maar wat ik wel wil zeggen is dat het ook politiek is gebruikt voor een politiek gemotiveerd aangifte. Dat wil ik even aangeven. En dat heeft het Openbaar Ministerie geen rekening gehouden. Ik probeer mijn woorden voorzichtig te formuleren naar aanleiding van de repliek van het Openbaar Ministerie zo net. Cliënt is op 22 januari 2022 gedagvaard om op 7 februari 2022 ter zitting van het gerecht in eerste aanleg van Aruba te verschijnen. De dagvaarding is op 22 januari 2022 aan cliënt betekend en door cliënt in ontvangst genomen. Overeenkomstig artikel 293 lid 1 van het Wetboek van Strafvordering kon cliënt binnen 5 dagen na betekening van de dagvaarding een bezwaarschrift indienen bij het Hof van Justitie. In gevolge artikel 295 lid 1 van strafvordering kon het Hof verzocht worden cliënt ten aanzien van de gehele telassenlegging of voor een bij de beschikking na aan te duiden gedeelte van de telassenlegging buiten vervolging te stellen op grond van het feit dat de officier van justitie niet ontvankelijk dient te worden verklaard, dan wel op grond van het feit dat er onvoldoende aanwijzingen van schuld aanwezig waren. De bezwaarschriftprocedure beoogt een waarborg tegen lichtvaardige dagvaarding en daarmee tegen nodeloze openbare terechtzitting voor een verdachte. Ondanks dat de bezwaarschriftprocedure een sumier karakter draagt en niet dient te vooruit te lopen op de behandeling ter terechtzitting, dient de doeltreffendheid van zuivere juridische verweren volledig te worden beoordeeld. De toetsing wijkt niet af van die van de rechter ter terechtzitting. Cliënt zou het niet-ontvankelijkheidsverweer van het Openbaar Ministerie hebben gestoeld op zuivere juridisch verweren, meer specifiek op het feit dat in strijd met beginselen van een goede procesorde tot een beslissing is gekomen om cliënt te dagvaarden en feitelijk overgegaan tot het dagvaarden van cliënt. Collega's en ik hebben als beroepsgroep en namens onze cliënten herhaaldelijk onze bezwaren geuit tegen door het gerecht in de eerste aanleg eind 2021, begin 2022 voorgestelde voorlopige planning. Dit gerecht heeft ondanks de geuite bezwaren de voorlopige planning aangehouden. Cliënt en ik zijn daarom niet de nodige tijd en ruimte gegund voor een deugdelijke voorbereiding van de verdediging van cliënt. Rekening houdende met de omvang van het dossier, het moment dat cliënt door het Openbaar Ministerie op de hoogte is gebracht van het mogelijk besluit om hem te vervolgen, met de mededeling dat cliënt net voor de feestdagen, 14 december 2021 was dat, het feit dat voor 31 januari 2022 onderzoekswensen kenbaar dienen te worden gemaakt, het feit dat verdachten en hun advocaten voor een onmogelijke taak werd gesteld om een deugdelijke bezwaarschrift tegen de dagvaarding in te dienen en zodoende zich deugdelijk te kunnen verdedigen tegen een lichtvaardig besluit om de verdachte te dagvaarden, het feit dat de feitelijke dagvaarding werd uitgevaren net tijdens een weekeinde dat werd gevolgd door een nationale feestdag, maandag 25 januari 2022, Dia di Betico, is het duidelijk dat het Openbaar Ministerie de verdachten en hun advocaten niet de voldoende tijd en faciliteiten hebben gegund om zich deugdelijk te kunnen verdedigen. Het Openbaar Ministerie kan niet
kan zich niet achter de beslissing van de zittingsrechter verschuilen om de voorlopige verplanning goed te praten. Immers, in gevolge lid 4 van artikel 284 strafvordering bepaalt de rechter op voordracht van de officier van justitie de dag van de terechtzitting. Het Openbaar Ministerie heeft daarentegen bijna 4 jaar de tijd gehad om de verdenking in avestruz te onderzoeken. Een onderzoek dat heeft geresulteerd in een strafdossier van 20.890 pagina's. Overigens was er geen sprake van een voorlopige planning op het moment dat verdachten feitelijk werden gedagvaard en de verdachten geen deugdelijke inhoudelijke bezwaarschrift konden indienen. Aangezien zij niet de voldoende tijd en de faciliteiten zijn gegeven om zich tegen dit lichtvaardig vervolgingsbesluit te verdedigen. Het had het Openbaar Ministerie gesierd om ons op zijn minst 4 maanden de tijd te geven alvorens de dagvaarding uit te doen gaan, opdat de verdediging en cliënt zich op een deugdelijke manier konden voorbereiden en op de strafvervolging. Meer specifiek de mogelijkheid te bieden om een deugdelijke inhoudelijke bezwaarschrift te kunnen indienen. Het besluit om cliënt te dagvaarden en de voorlopige planning is in strijd met de beginselen van Equality of Arms en artikel 6 EVRM, meer specifiek sub B van lid 3. Cliënt wordt het recht op een eerlijk proces ontnomen. Van de 6 oorspronkelijke strafbare feiten waarvoor cliënt in verzekering werd gesteld, op 11 mei 2021 heeft het Openbaar Ministerie cliënt voor slechts 2 strafbare feiten gedagvaard. Oplichting en ambtsmisbruik. Strafbare feiten waarvoor respectievelijk maximaal 4 en 2 jaar gevangenisstraf kan worden opgelegd. Echter, het vooruitzicht op een gevangenisstraf is wat voor cliënt niet het ergste wat hem te wachten staat. Het ten onrechte in zijn toenmalige hoofddanigheid als chief of staff van de minister belast met infrastructuur bestempeld worden als misbruik te hebben gemaakt van zijn functie, met als doel samen met anderen het land Aruba op te liggen, is het zwaarst wat weegt voor cliënt. De rode draad van cliënt in de verklaring van cliënt was dat hij altijd in opdracht en met goedkeuring van het bevoegd gezag, de minister belast met infrastructuur, heeft gehandeld. Bij het lezen van het dossier kan cliënt zich niet van het gevoel ontdoen dat hij een piskeertje is in een tarai van de visser, het Openbaar Ministerie, die een grote vis probeert te vangen. Piskeertjes worden teruggegooid in de zee of in een apart emmer gehouden om als aas voor het vissen naar grotere vissen. Het Openbaar Ministerie wil hoe dan ook Zievingers strafrechtelijk vervolgen en veroordelen. Cliënt is een belangrijke schakel voor het Openbaar Ministerie om tot een veroordeling te komen. Immers, volgens het Openbaar Ministerie bevestigt cliënt dat alles met betrekking tot Aris Richardson met medeweten en goedkeuren van Zievingers gedaan. Maar het Openbaar Ministerie weet drommels goed dat die tactiek niet gaat werken. Immers, cliënt heeft nimmer verklaard dat hij, dan wel Zievinger, op de hoogte waren of op de hoogte konden zijn van de intenties van Aris of Richardson om de aandelen in Elena tegen betaling over te dragen. Zievinger was door cliënt alleen en uitsluitend op de hoogte gedacht van de aanvragen van Aris Richardson met betrekking tot een erfpachtgrond voor commerciële doeleinden. En het is in verband met deze aanvraag dat de cliënt met medeweten en goedkeuring van Zievinger cliënt Aris heeft geholpen met informatie en documenten. Ik zal later tijdens de behandeling van de feiten dieper op ingaan. Het Openbaar Ministerie weet dat de cliënt zich niet schuldig heeft gemaakt aan de hem verwijte strafbare feiten, maar neemt toch het besluit cliënten strafrechtelijk te vervolgen. Het Openbaar Ministerie maakt misbruik van haar bevoegdheid en handelt in strijd met het beginsel van zuiver oogmerk. In gevolge artikel 275 van strafvordering wordt aan het Openbaar Ministerie de bevoegdheid toegekend zelfstandig te beslissen of naar aanleiding van het strafrechtelijk onderzoek vervolging moet plaatsvinden. Het uitgangspunt daarbij moet zijn dat het Openbaar Ministerie niet iedere verdachte beboet of voor de rechter brengt, maar een keuze maakt op grond van het algemeen belang nadat alle relevante belangen behoorlijk tegen elkaar zijn afgewogen. Het Openbaar Ministerie is op de hoogte dat ondanks dat de bestuursleden van Tierra del Sol Masters Association hun vertrouwen hebben geuit in cliënt reeds aan de bestuursleden te kennen heeft gegeven dat indien hij strafrechtelijk veroordeeld wordt, hij zijn taak als CEO van de Tierra del Sol Masters Association neer zal leggen. Het Openbaar Ministerie is tijdens de voorlopige hechtenis hiervan in kennis gesteld.
Het Openbaar Ministerie had, indien het overtuigd is dat de cliënt een strafbaar feit heeft begaan, de bestraffing vergelding van de strafbare gedrag van cliënt op een andere manier uitvoer kunnen hebben. Rekening houden met de persoonlijke omstandigheden van de cliënt. Het algemeen, het strafhoudelijk belang van het Openbaar Ministerie weegt in dit stadium niet zwaarder dan het persoonlijk belang van cliënt. Het Openbaar Ministerie heeft met het besluit om cliënt te vervolgen in strijd met het beginsel van redelijke belangen afwegen en de daarmee samenhangende opportuniteitsbeginsel gehandeld. In strafzaken kan op het aan de verdachte toegekende recht op berechting binnen een redelijke termijn inbreuk worden gemaakt door het tijdverloop. Te rekenen vanaf het moment dat vanwege Aruba jegens de betrokkenen een handeling is verricht waaraan deze in redelijkheid de verwachting kan ontlenen dat tegen hem ter zake van een bepaald strafbaar feit door het Openbaar Ministerie een strafvervolging zal worden ingesteld. In gevolge van vaste rechtspraak moeten de beoordeling van de vraag of de behandeling van de zaak binnen een redelijk termijn, als bedoeld in artikel 6 lid 1 EVRM, heeft plaatsgevonden, het tijdsverloop tijdens de eerste aanleg en dat tijdens een hoog beroep afzonderlijk worden beoordeeld. Daarbij geldt als uitgangspunt dat behandeling van de zaak op de zitting dient te zijn afgerond met in de eerste aanleg een einduitspraak binnen 2 jaar nadat de op zijn redelijkheid te beoordelen termijn is aangevangen en in de fase van hoog beroep een einduitspraak wordt gedaan binnen 2 jaar nadat het rechtsmiddel is ingesteld, tenzij er sprake is van bijzondere omstandigheden. Het Openbaar Ministerie heeft op 24 september 2019 aan de rechtercommissaris gevorderd om huiszoeking in beslagname te doen. Bij beschikking 26 september 2019 heeft de rechtercommissaris de vordering van het Openbaar Ministerie toegewezen. Op 2 oktober 2019 is in verband met het onderzoek de woning van cliënt binnengetreden en goederen in beslag genomen. Ik heb die machtiging als bijlage 1 toegevoegd, want ik heb het niet in het dossier terug kunnen vinden. Cliënt is op 10 oktober 2019 voor het eerst verhoord als verdachte. Cliënt is op 1 mei 2021 als verdachte aangehouden en verzekerd gesteld. Bij beschikking van 28 mei 2021 heeft de rechtercommissaris in strafzaken de voorlopige hechtenis van cliënt geschorst. En cliënt is op 22 januari 2022 gedagvaard om op 7 februari ter terechtzetting van het gerecht in eerste aanleg van Aruba te verschijnen. Na de schorsing van cliënt zijn er in feite geen noemenswaardige onderzoekshandelingen verricht. Het dossier is wellicht groot, maar niet zo ingewikkeld. Van 24 september 2019 tot 7 februari 2022 heeft cliënt geen enkele invloed gehad op de voortgang van het procesverloop. Cliënt heeft pas voorgaande en tijdens de zitting van 1 april 2022 onderzoekswensen kenbaar gemaakt, als gevolg waarvan de zaak terug is verwezen naar de rechtercommissaris voor het horen van getuigen. Gezien de zaak vandaag voor de verdediging bepleit wordt en pas in januari 2023 mogelijk uitspraak zal worden gedaan, zal de zaak niet binnen een termijn van 2 jaar rekenen vanaf 2 oktober 2019, al zijnde het moment vanwege de overheid jegens cliënt handelingen zijn verricht, waaraan hij in redelijkheid verwachtingen kan ontlenen dat tegen hem ter zake van een bepaald strafbaar feit door het Openbaar Ministerie een strafvervolging zal worden ingesteld, afgerond zal zijn. Als gevolg van de termijnoverschrijding dient u een forse strafvermindering toe te passen. Het Openbaar Ministerie heeft in strijd met beginselen van goede procesorde gehandeld en dient daarom niet ontvankelijk te worden verklaard in de vervolging van cliënt. U dient dan wel in verband met de hiervoor genoemde normschenning een forse strafvermindering toe te passen, mocht u onverhoord aan het einde van mijn pleidooi niet overtuigd zijn van de onschuld van cliënt in deze zaak. Het huidige wetboek van strafrecht is bij Landsverordening 27 april 2012 vastgesteld en is ingevolge artikel 85 van boek 3 strafrecht bij Landsbesluit van 14 februari 2014 in werking getreden. Het oude wetboek van strafrecht was dus tot en met 13 februari 2014 van toepassing. In gevolge artikel 272 strafrecht oud en artikel 145 boek 1 strafrecht vervalt het recht van strafvervolging in 6 jaar voor de misdrijven waarop geldboete of een gevangenisstraf van niet meer dan 3 jaar is gelegd. In gevolge artikel
strafrecht oud en artikel 146 boek 1 strafrecht vangt de termijn van de verjaring aan op de dag na die waarop het feit is gepleegd. In gevolge artikel 74 strafrecht oud en artikel 147 boek 1 strafrecht stuit elke daad van de vervolging de verjaring, ook ten aanzien van anderen dan de al dan niet bekende vervolgde. Conform de rechtspraak wordt onder een daad van vervolging die de verjaring stuit verstaan elke formele daad uitgaande van het Openbaar Ministerie of de rechter om in de fase voorafgaande aan de uitvoerlegging tot een rechterlijke beslissing te geraken. Het Openbaar Ministerie heeft op 24 september 2019 aan de rechtercommissaris gevorderd om huiszoeking ter inbeslagneming te doen. Bij beschikking 26 september 2019 heeft de rechtercommissaris de vordering van het Openbaar Ministerie toegewezen. Voor wat betreft het tweede ten laste gelegde feit waarop een gevangenisstraf van 2 jaar staat, zijn de handelingen die ten laste zijn gelegd en die hebben plaatsgevonden voor 24 september 2013 verjaard. En dient het Openbaar Ministerie niet ontvankelijk te worden verklaard in de strafvervolging van cliënten voor de periode voor 24 september 2013 voor wat betreft het strafbaar feit van ambtsmisbruik. Naar aanleiding van de repliek van... Ik weet dat de repliek niet in de zaak van mijn cliënt is, maar naar aanleiding van de repliek van... Ik vind het raar. Ik lees het gewoon op, want voordat ik de civiele perikelen even... Ik heb het even op papier gezet. Het heeft me vanmorgen verbaasd dat het OM bij repliek in de zaak van Arend heeft gesteld, ik parafraseer hier, dat het civielrecht in deze zaak niet doet dat USEC alleen naar de strafrechtelijke aspecten dient te kijken. Het OM miskent met deze stelling dat het OM de wederrechtelijkheid in de Avestruz-zaak juist heeft voorgebouwd dat de uitgifte van de commerciële erfpachtgronden op civielrechtelijk niveau in strijd is met het beleid en de wet is geschied. En daarmee een voorkeursbehandeling hebben gekregen. En dat naar civielrecht de verdachten de aandelen niet hadden mogen overdragen, aangezien zij niet de intentie hadden op persoonlijk titel het project uit te voeren. Het is juist op grond van de civiele aspecten dat wordt aangeduid dat het OM met die overwegingen het helemaal verkeerd heeft. De civiele aspecten die worden aangehaald tonen juist aan dat er geen sprake is van wederrechtelijkheid. Ik heb overigens de requisitoren op nagekeken, zoals door het OM in de repliek is gezegd. Ik ben er niet wijzer van geworden. Het OM heeft in deze zaak gewoonweg de civiele aspecten in deze zaak onderschat, over het hoofd gezien, of zoals door het OM zelf is gesteld, zijn hoofd in het zand gestopt als een avestruz om de civiele en de daarmee samenhangende strafrechtelijke werkelijkheid niet te kunnen zien. De verdachten moeten hoe dan ook linksom, rechtsom, krom of recht afgestraft worden. Dat is het belang van het civiele aspect dat ik nou even ga aankaarten. Het is ik kan begrijpen dat het Openbaar Ministerie niet gewend is om civiele aspecten in een rechtszaal te horen, maar dat hoort in deze zaak wel aangekaart te worden. Want ze hebben het helemaal mis. Alvorens ze inhoudelijk in te gaan in de zaak moet er een zijstapje worden gemaakt om het een en ander recht te trekken voor wat betreft de onderzoekbevindingen, aannames en conclusie van het onderzoeksteam en het Openbaar Ministerie voor wat betreft de civielrechtelijke aspecten in deze zaak. Wat het Openbaar Ministerie tot op heden, ondanks toezegging tijdens de behandeling van de zaak Société de Jeanne op 24 oktober 2022, nog niet heeft gedaan. Zoals gezegd staan het Openbaar Ministerie en het onderzoeksteam niet alleen ver weg van de feitelijke, maar ook de juridische realiteit op Aruba. Dat het Openbaar Ministerie verkeerde aannames doet en conclusies trekt, voor wat betreft de civiele aspecten in deze zaak, heeft tot gevolg dat u een verkeerd beeld wordt voorgeworpen van wat werkelijk recht en wat er werkelijk krom is. In gevolge artikel 4 van Landsverordening, ik haal even wat de wetgeving die van toepassing zijn in deze zaak. Want die zijn in het dossier niet goed aangehaald. In gevolge artikel 4 Landsverordening uitgifte eigendommen moet ieder die wenst dat het land aan hem een grond in erfpacht uitgeven,
zal daarvan doelme te blijken bij een op zegel gesteld aan de minister van Publieke Werken en Volksgezondheid gerichte verzoekschrift. In gevolge artikel 3 van de Landsverordening Ruimtelijke Ordening is het ROP, het Ruimtelijk Ontwikkelingsplan van 2009, bij landsbesluit van 7 mei 2009 vastgesteld. ROP 2019 is vastgesteld bij landsbesluit 17 juli 2019. En het Ruimtelijk Ontwikkelingsplan met voorschriften, die van 2021, is bij landsbesluit houden algemene maatregelen van 28 juli 2021 vastgesteld. De ROP's worden vastgesteld voor 10 jaar, de ROPV voor 5 jaar. Ten onrechte wordt door het Openbaar Ministerie ervan uitgegaan dat ten tijde van de regeerperiode van AVP, Sievinger, de ROP 2019 van toepassing was. De ROP 2009 was nog van toepassing. Ook wordt ten onrechte gesteld dat het beleid, deze brochure, heilige brochure, voor wat betreft de procedure en toetsing van de uitgifte erfpachtsgronden zijn grondslag vindt in de ROP 2009. Ten onrechte wordt door het Openbaar Ministerie gesteld dat de uitgifte van erfpachtsgronden in het dossier in strijd met ROP 2009 was. Immers, het ROP 2009 bevat geen beleid voor wat betreft de procedure en toetsing uitgifte van erfpachtsterreinen, zoals wordt gesteld door het Openbaar Ministerie. En het ROP bevat ruimtelijk beleid van en voor het land. Het ROP bevat in gevolge de Landsverordening Ruimtelijke Ordening geen juridische bindende regels voor het gebruik van de grond. Het ROP vormt geen rechtstreekse juridische grondslag om aanvragen om bouwvergunningen af te wijzen. Het ROP dient als algemeen kader voor een ROPV. De voorschriften van de ROPV zijn gebaseerd op het beleid van een ROP. Beleid is alleen bindend voor de overheid die het beleid vaststelt. De voorschriften van het ROPV zullen bindend zijn voor de overheid en voor alle ingezetenen en rechtspersonen in het land. De Landsverordening Ruimtelijke Ontwikkeling zelf maakt een helder onderscheid in beleid en juridische bindende voorschriften. Ook vindt het beleid van de DIP, deze brochure, voor wat betreft de procedure en toetsing van de uitgifte erfpachtsgronden niet zijn grondslag in de Landsverordening Uitgifte Eigendomsterreinen, dan wel de Landsverordening Ruimtelijke Ontwikkeling. De stelling van het onderzoeksteam en het Openbaar Ministerie dat een ieder die in aanmerking wenst te komen zich tot de DIP moet wenden, vindt geen steun in de wet. Immers, in gevolge artikel 4 Landsverordening Uitgifte Eigendomsgronden moet een ieder die wenst dat het land aan hem grond in erfpacht uit zal geven, daarvan dan doen blijken bij een op zegel gesteld aan de minister van Publieke Werken en Volksgezondheid gerichte verzoek. Het beleid dat een ieder die in aanmerking wenst te komen zich tot de DIP moet wenden, leest de brochure en de procedure verkrijgen van het recht van erfpacht, zoals omschreven in het dossier, is pas onder het kabinet Wever-Kroes 1 geïntroduceerd en gepubliceerd. En in de ROP 2019 rechtens vastgelegd. Het beleid is pas februari 2018 door de DIP gepubliceerd en is in de ROP 2019 vastgelegd, wat ook wordt bevestigd door getuige R.H. Kroes. Dat een ieder feitelijk, overeenkomstig het recht in de praktijk, een aanvraag bij het bureau minister kon indienen, is ondertussen door alle verdachten beaamd en volgt ook uit het dossier. Kortom, de stelling van het Openbaar Ministerie dat een ieder die ten tijde van de te last gelegde periode in aanmerking wenst te komen zich alleen tot de DIP moest wenden en dat daardoor in casu de procedure en toetsing van de uitgifte in strijd is met de regel en wet is geschied, vindt geen steun in de wet en of beleid en is feitelijk incorrect. Ik heb de vindplaatsen voor u daar in de voetnoten heb ik daar gezet, zodat u zelf kan nagaan dat de onderzoek die ik heb gedaan kan aantonen dat het onderzoek dat de Landsrecherche heeft gedaan niet volledig is en incorrect is. Het
Openbaar Ministerie kan niet hard maken en stellen dat er criteria en of regels zijn, op papier in regels en of beleid zijn gesteld in verband met aandelenoverdracht van bedrijven die optierechten hielden in de erfpachtsgrond. TSOE bevestigt dat er geen specifieke regels waren waarmee de minister rekening moest houden bij aandelenoverdracht. TSOE verklaart verder dat er geen landsverordening bestaat die de verkoop van aandelen verbiedt, hoewel mensen er rijk van worden. Getuige R.H. Kroes verklaart dat het beleid dat na 2018 is geïntroduceerd met betrekking tot de aandelenoverdracht op schrift staat, maar dat het nog niet op de website van de DIP is gepubliceerd. Had het Openbaar Ministerie, het onderzoeksteam, beter de lokale wetten en jurisprudentie onder de knie hebben gehad, dan had het Openbaar Ministerie nimmer kunnen stellen dat de aandelenoverdracht in strijd met het beleid van de DIP dan wel de wet is geschied. Al in 2001 heeft uw Hof en het gerecht overwogen dat aandelenoverdracht van een vennootschap dat optierechten houdt op een erfpacht rechtens toelaatbaar is. Dat de erfpacht uitgegeven wordt aan een vennootschap brengt met zich mee dat de onzekerheid over toekomstige principalen op de koop wordt toegenomen door het land Aruba. In het verlengde hiervan en enorm belang in deze zaak is de overweging van het Hof dat ook strafrechtelijke consequentie heeft, dat het slachtoffer in deze zaak, land Aruba, niet kenbaar heeft gemaakt dat een aandeelhouder van de vennootschap diende te blijven tot het project werd afgerond, dan wel dat de aandeelhouder op enige manier heeft aangegeven, meegedeeld, dan wel het slachtoffer heeft beloofd tot het einde van het project als aandeelhouder aan te blijven. Naar aanleiding van deze uitspraken mag van het land als professionele partij in de procedure van de uitgifte van recht van erfpacht aan de vennootschap op zijn minst verwacht worden dat indien dit een essentiële voorwaarde was voor het land Aruba om een erfpacht aan een vennootschap uit te geven, dat de aandelen tot het einde van het project aandeelhouder moest blijven, dat het land tijdens de procedure en in de documenten en overeenkomst expliciet dit kenbaar maakt en als voorwaarde stelt voor de toekenning van het optierecht en of het vestigen van het recht van erfpacht ten behoeve van de vennootschap. Het overdragen van aandelen, al dan niet tegen betaling van een lege vennootschap, waar de koper bereid is risico te nemen, is geen strafbaar feit. Dat een aanvrager zich verrijdt met erfpachtsgronden mag u, het Openbaar Ministerie, en ik vinden wat wij ervan vinden, onethisch of oneerlijk achten, maar het is geen strafbaar feit. Speculatie met overheidsgronden is niet strafbaar gesteld. Sterker nog, speculatie is niet wettelijk civiel rechtelijk aan banden gelegd. Het is niet aan u, het Openbaar Ministerie, dan wel aan mij, om dit te doen middels deze strafzaak. Het is de wetgever die aan zet is. Het is de wetgever die wettelijk vast moet leggen dat de aandeelhouder van een vennootschap die een erfpachtsgrond van de overheid heeft gekregen, de aandelen tegen betaling mag overdragen wanneer het project voor 100% is afgerond. Om zodoende speculatie naar civiel recht aan banden te leggen. Ik geloof dat dit het punt is waarvan u zelf zei, dat is een mooi punt om even te schorsen. Dat gaan we dan doen. Ik kijk even naar de klok. 4:05 gaan we verder.
Mijn excuses. Cliënt is een succesvol zakenman die slechts op grond van zijn kennis en kunnen is benaderd door Sievinger om de taak als Chief of Staff op zich te nemen. En niet omdat hij aan de politieke partij van Sievinger gelieerd was of omdat hij campagne heeft gevoerd voor Sievinger. De cliënt had eerst voor de functie bedankt en heeft pas na een gesprek met Sievinger om hem te overtuigen dat hij een professional nodig had als Chief of Staff die niet op enige manier politiek geleerd was, de functie aanvaard. De cliënt behoorde niet, zoals door het Openbaar Ministerie wordt gesteld, tot de kring van AVP en of Sievinger. Cliënt heeft op verzoek van Arends, in verband met een aanvraag ten aanzien van de vennootschap Eleanat, documenten en informatie opgevraagd en aan Arends doen toekomen. Zo ook heeft hij andere burgers die het bureau van de minister benaderen om informatie dan wel hulp te krijgen van de departementen die onder het ministerie van Sievinger vielen, geholpen. Zo heeft cliënt ook voor burgers informatie van de DIMAS opgevraagd en doorgegeven. Zo heeft cliënt ook brieven voor de DIMAS voor burgers via medewerkers van het bureau opgesteld. Cliënt heeft niet alleen Arends wegwijs gemaakt, cliënt heeft ook andere burgers wegwijs gemaakt. Het wegwijs maken van burgers heeft te maken met de kleinschaligheid van Aruba en onze normen en waarden. Burgers komen ministers en hun medewerkers al snel tegen bij het doen van bijvoorbeeld boodschappen. Ministers en hun medewerkers zijn ook aanspreekbaar. Tijdens de regeerperiode van de AVP was die aanspreekbaarheid van de ministers ook te zien. Dagelijks stonden burgers voor het bestuurskantoor om geholpen te worden. Elke zaterdag hadden de ministers persoonlijke gesprekken met de burgers. Dit was gewoon de gewone gang van zaken. Dit open deurbeleid is het beleid dat de AVP-regering had. Maar dat betekent niet per definitie dat dit naar civiel recht, dan wel strafrecht, niet door de beugel kan. Zoals herhaaldelijk gesteld is in deze procedure. Dit zijn onze lokale waarden en normen. Dit is onze manier. Dit gerecht, het Openbaar Ministerie en ieder mag vinden wat zij ervan vindt, maar het betekent niet per definitie dat het verkeerd is. Alleen maar omdat het er in Nederland niet zo toegaat. Cliënt heeft de burgers altijd wegwijs gemaakt met goedkeuring en medeweten van het bevoegd gezag, Sievinger, en de directies die onder zijn ministerie vielen. Zoals cliënt herhaaldelijk heeft verklaard tijdens de 9 verhoren, was hij niet het bevoegd gezag. Hij kon geen terrein dan wel opties aan anderen toewijzen. Hij kon geen verblijfsvergunning verlenen. Hij kon alleen maar burgers helpen met informatie en documenten. Hij kon burgers wegwijs maken. Cliënt was als Chief of Staff nooit door de ambtenaren van de DIP of andere diensten die onder het ministerie van Sievinger vielen, op de hoogte gesteld dat hij ondanks goedkeuring en opdracht van de minister de burgers niet wegwijs mocht maken. Ook is hij nimmer op de hoogte gesteld, meer specifiek in deze zaak, dat het verstrekken van de documenten informatie ten behoeve van Eleanat, die hij aan Arends heeft doen toekomen, in strijd was met het beleid, dan wel in strijd met de regels of wet. Cliënt was immers een arbeidscontractant en geen ambtenaar. Hij was afhankelijk van de adviezen van de ambtenaren van de diensten die onder de minister resorteerden. Het Openbaar Ministerie heeft tijdens de detentie van cliënt de mogelijke betrokkenheid van cliënt onderbouwd, met name de telefoongesprekken tussen cliënt en Arends, dat er op cruciale dagen contact was tussen cliënt en Arends. Het overzicht is van 3 januari 2013 tot en met 18 augustus 2015. 2 jaar en 8 maanden. Tijdens die periode was er op 113 dagen contact tussen cliënt en Arends. Contact van korte en van lange duur. Van belang is dat van de 113 dagen in de bewuste 2 jaar en 8 maanden er volgens het Openbaar Ministerie 14 verdachte contactdagen waren. Dagen op cruciale momenten dat Arends iets strafbaar zou hebben gedaan. Maar what about de overige 99 dagen in die periode van 2 jaar en 8 maanden? Het is duidelijk dat cliënt en Arends contact hadden. Maar uit het dossier kan niet wettig en overtuigend volgen dat de cliënt op enige manier betrokken is geweest bij mogelijke strafbare feiten van Arends tijdens die 14 verdachte contactdagen. Het Openbaar Ministerie heeft in het requisitor deze aanname niet op enige manier onderbouwd. De aannames van het Openbaar Ministerie met betrekking tot de 14 verdachte contactdagen vinden geen steun in het dossier. Arends heeft voorgaande aan haar 9e en laatste verhoor een beroep gedaan op het aan haar toekomend zwijgrecht. En de 9e verhoor was juist het verhoor waar het onderzoeksteam de betrokkenheid van cliënt aan de kaak wilde stellen. Arends heeft echter tijdens de GVO duidelijkheid verschaft voor wat betreft de rol van cliënt, met name ook waarom zij zoveel telefonisch contact hadden.
Arends verklaarde dat zij marketing deed voor de regering en een radioprogramma had. De overheid had het project Bo Aruba, waarvan het grootste onderdeel infrastructuur betrof. Cliënt was daarom de contactpersoon voor dat programma van Arends. Cliënt verschafte haar de informatie voor wat betreft het beleid, voortgang van projecten en toekomstige projecten op het gebied van infrastructuur. Het is op grond daarvan dat Arends en cliënt zoveel telefonisch contact onderhielden. Voor bewezen verklaring van oplichting blijkens artikel 305 van boek 2 strafrecht is vereist dat iemand door een oplichtingsmiddel wordt bewogen tot in die bepaling bedoelde handelingen. Van het in het bestanddeel beweegt tot uitdrukking gebrachte causaal verband is als voldoende aannemelijk is dat het slachtoffer mede invloed van de door het desbetreffende oplichtingsmiddel in het leven geroepen onjuiste voorstelling van zaken is overgaan tot de afgifte van enig goed, tot het verlenen van een dienst, tot het beschikking stellen van gegevens, tot het aangaan van een schuld of tot niet doen van een inschuld als bedoeld in lid 1 van dit artikel. Voor de kwalificatie van medeplegen is vereist dat er sprake is van nauwe bewuste samenwerking. Die kwalificatie is slechts gerechtvaardigd als de bewezen verklaarde intellectuele en of materiële bijdrage aan het delict van de verdachte van voldoende gewicht is. Bij de vorming van zijn oordeel dat er sprake is van medeplichten vereisen nauwe bewuste samenwerking, kan de rechter rekening houden met onder meer de intensiteit van de samenwerking, de onderlinge taakverdeling, de rol in de voorbereiding, de uitvoering of de afhandeling van het delict en het belang van de rol dat van de verdachte, diens aanwezigheid op belangrijke momenten en het zich niet terugtrekken op daartoe geëigend tijdstip. Hoewel het niet de taak van cliënt is om in deze zaak medeverdachten te verdedigen, is het wel belang een aantal algemene opmerkingen te plaatsen ten aanzien van de verdenking, strafbaarheid van anderen in deze zaak. Immers, een niet strafbaar feit heeft gevolgen voor de zaak van cliënt. Tot op heden heeft het Openbaar Ministerie de stelling dat speculatie met overheidsgronden strafbaar is, niet hard kunnen maken. Ook heeft het Openbaar Ministerie niet aannemelijk kunnen maken welk nadeel het land Aruba, het slachtoffer, heeft geleden. Het Openbaar Ministerie heeft überhaupt niet aannemelijk kunnen maken dat het land als slachtoffer enige schade heeft geleden. Immer zouden de overheidsgrond aan een ander dan Arends worden toegekend, zou die erfpachter dezelfde kosten moeten betalen aan het slachtoffer voor het krijgen van een overheidsgrond en dezelfde erfpachtskanon moeten betalen aan het slachtoffer. Zoals reeds gesteld tijdens de bespreking van de civiele perikelen verdient het feit dat Arends zich verrijdt ten opzichte van het land Aruba wellicht geen schoonheidsstraf en is afkeurenswaardig, zoals verklaard door Sievinger en Abad, maar het is simpelweg geen strafbaar feit. Het is niet aan het Openbaar Ministerie om hier de morele ridder te spelen om via u te proberen speculatie tegen te gaan. Het is de taak van de wetgever van Aruba om dit recht te trekken. Zoals reeds gesteld tijdens de bespreking van de civiele perikelen heeft het slachtoffer in deze zaak, land Aruba, niet kenbaar gemaakt dat Arends aandeelhouder van de vennootschap diende te blijven tot het project was afgerond, dan wel dat Arends op enige manier heeft aangegeven, meegedeeld, dan wel het slachtoffer heeft beloofd tot het einde van het project als aandeelhouder van de vennootschap aan te blijven. Het Openbaar Ministerie heeft in deze zaak met name gestoeld op een voorkeursbehandeling die de verdachte in deze zaak zouden hebben gekregen. Maar om van een voorkeursbehandeling te kunnen spreken dient echter het procesverloop van alle aanvragen, alle accorderingen met betrekking tot optierechten en uitgifte erfpachtsgronden ten tijde van het bewind van Sievinger vergeleken te worden met het procesverloop in deze zaak. Immers, Sievingers en Abad verklaren dat deze procedure niet anders is verlopen dan de andere procedures. Het Openbaar Ministerie trekt conclusies zonder dit in het dossier te onderbouwen, ondanks verzoeken van Sievinger en alle medeverdachten in de afverstoelzaak. Sievinger heeft immers verzocht om alle aanvragen, alle accorderingen met betrekking tot optierechten en uitgifte erfpachtgronden ten tijde van zijn bewind aan het dossier toe te voegen, maar het Openbaar Ministerie heeft zich daartegen verzet, waardoor dit verzoek is afgewezen door dit gerecht. Naast de voorkeursbehandeling, waarmee het Openbaar Ministerie de wederrechtelijkheid van de gang van zaken heeft willen onderbouwen, is de procedure tot verkrijging van het recht van erfpacht aan de kaak gesteld. Het Openbaar Ministerie stelt tegen beter weten in dat de gehele procedure tot verkrijging van het recht van erfpacht in strijd met beleid en regels geschiedt. Zoals ik reeds heb gesteld is die stelling en de onderbouwing van het Openbaar Ministerie feitelijk incorrect en vindt geen steun in beleid, regels of wetten.
Overigens blijkt dat uit het dossier dat Arends of Richardson op geen enkele wijze de procedure ten behoeve van de vennootschap hebben kunnen sturen of beïnvloeden. Arends Richardson hebben ten behoeve van de vennootschap geen contact gehad met enige minister-ambtenaar over de interne procedure tot verkrijging van het recht van erfpacht. Uit het dossier volgt dat Arends en Richardson alle regels voor de verkrijging van een erfpachtrecht ten behoeve van een vennootschap hebben gevolgd en aan al de verplichtingen van de vennootschap hebben voldaan om het recht van erfpacht te verkrijgen ten behoeve van de vennootschap. De uitgifte van het erfpacht aan de vennootschap is dan ook niet in strijd met het beleid, recht of op onregelmatige wijze tot stand gekomen. De vennootschap, Elinat, heeft het project uiteindelijk ook uitgevoerd. Er staat momenteel een van de grootste kledingwinkels op Aruba, D-Shop bij Dianleri. Er bestond een intentie en die intentie om met Elinat het project te realiseren is uitgemond in D-Shop bij Dianleri. Uit de gebezigde bewijsmiddelen blijkt niet dat de handelingen van Arends Richardson gekwalificeerd kunnen worden als oplichting. Voor medeplegen oplichting moet uit het dossier volgen dat er sprake moest zijn van een bewuste en nauwe samenwerking tussen cliënt Arends en of Richardson en of Abad en of Sievinger. De bewuste en nauwe samenwerking impliceert dat de cliënt op zijn minst genomen op de hoogte was of moest zijn dat Arends niet de intentie had om het project van Elinat op de erfpachtgrond te ontwikkelen en met het doen van een aanvraag ten behoeve van Elinat slechts de bedoeling had om de aandelen tegen betaling over te dragen. Uit het dossier volgt dat de cliënt uitsluitend contact had met Arends en niet met Richardson. Daarom zal ik uitsluitend Arends verder noemen in dit pleidooi. De cliënt heeft 1 of 2 conceptaanvraagbrieven commercieel erfpachtgrond voor Arends opgesteld. Een kopie MB optierecht ge-e-mailed en een coverletter voor een verzoeksbrief tot wijziging commercieel erfpachtgrond ingevuld en ondertekend en naar de DIP gestuurd voor verdere afhandeling. De cliënt heeft Arends, zoals hij ook voor andere burgers deed, geholpen wegwijs te maken. Dat heeft de cliënt altijd met goedkeuring en medeweten van Sievinger gedaan, wat overigens ook door Singh is bevestigd. Singh verklaart dat het vaker voorkwam dat de cliënt zich bemoeide met documenten voor het aanvragen van terreinen en dat hij dit kon doen in opdracht van de minister. Ook verklaart Singh dat de cliënt accorderingen van de minister op verzoeken kon schrijven. Singh verklaart echter dat de cliënt dit alleen kon doen op verzoek van de minister. Ook verklaart Singh dat het vaker voorkwam dat de cliënt voor de minister een verzoek accordeerde. Dat de cliënt geen burgers wegwijs maakte zonder goedkeuring en medeweten van de Sievinger blijkt ook overigens uit de verklaring van Arends. Arends heeft verklaard dat de cliënt altijd tegen haar had gezegd dat de cliënt eerst bij de minister moest nagaan of hij de door Arends verzochte informatie kon verstrekken. Geen voorkeursbehandeling voor Arends. Zoals tijdens de behandeling van diverse zaaksdossiers is gebleken en zoals uit dit dossier blijkt, tekent Sievinger alle verzoeken voor akkoord. Sievinger verklaart dat hij alle verzoeken gelijk behandelt. Ook het verzoek van voormalig minister-president Nel Oudibert. Heeft hij met accordering doorgestuurd naar de DIP voor verdere afhandeling. Singh verklaart dat de minister soms dezelfde dag en soms na een paar dagen naar een aanvraag keek voor accordering. Ook de korte periode voor accordering was dus niet ongebruikelijk. Geen voorkeursbehandeling voor Arends. Het is overigens een feit van algemene bekendheid, zoals ook blijkt uit diverse uitspraken van uw gerecht, dat een accordering van de minister geen zekerheid is. De aanvrager kan aan een accordering van de minister geen rechten ontlenen. Overigens dient de DIP na het ontvangen van de geaccordeerde aanvrager te toetsen of de aanvraag voldoet aan het beleid of wet en in de aanmerking kan komen voor een optierecht. De aanvrager dient aan de voorwaarden te voldoen om het optierecht te verkrijgen. Vervolgens dient de aanvrager aan de optievoorwaarden te voldoen binnen een uiterste termijn om uiteindelijk het recht van erfpacht te verkrijgen. Tot aan het verkrijgen van het recht van erfpacht kan het optierecht vervallen en dan staat er een vennootschap met lege handen. De accordering is geen zekerheid. Ook Sievinger verklaart meerdere keren in deze zaak dat het feit dat minister, directie DIP akkoord conform gade uw medewerking noteert, niet betekent dat de DIP klakkeloos deze instructie moet volgen. De ambtenaren van de DIP hebben immers hun eigen verantwoordelijkheid ten aanzien van hun adviserende taak richting de minister.
Dit wordt overigens door cliënt zowel tijdens zijn verhoor tijdens de behandeling van het zaaksdossier beaamd. De geaccordeerde aanvragen worden doorgestuurd naar de DIP voor verdere afhandeling en het toetsen aan het beleid en de wet. Dat is de taak van de DIP. Overigens vindt de stelling van het Openbaar Ministerie dat de aanvrager de nodige ervaring als projectontwikkelaar nodig heeft om überhaupt de aanvraag in te dienen geen steun in het beleid, wet en of in het dossier. Dammers, ambtenaar van de DIP, verklaart dat SEC wordt gekeken naar de stukken die worden ingediend, niet de aanvraag. Verder verklaart Dammers dat de toetsing van wat wordt ingediend leidend is en in het proces is. En het is een proces dat doorlopen moet worden en de aanvrager moet aantonen dat het project te realiseren is. De cliënt heeft geen aandeel en kon geen aandeel hebben gehad in het opstellen en dienen van de aanvraag optierecht en of recht van erfwacht ten behoeve van Elenat. Zoals de cliënt heeft verklaard, heeft hij op verzoek van Arends een conceptaanvraagbrief opgesteld, welke hij op basis van andere binnengekomen aanvragen heeft opgesteld in verband met een terrein dat Arends de Barcadere wilde aanvragen voor een asfaltverwerkingsproject. Verder verklaart de cliënt dat hij in 2015 ook werd benaderd door Arends voor het opstellen van een andere aanvraagbrief voor een terrein te Eagle Beach, aangezien de Nederlandse taal niet goed beheerst. De aanvraagbrieven ten behoeve van Elenat zijn allemaal voor 2015 ingediend. 8 februari 2013, 11 november 2014, 15 november 2014, 29 december 2014. Dus dan kan het conceptaanvraagbrief voor een terrein te Eagle Beach, die cliënt heeft opgesteld in 2015, neem er een van deze brieven zijn geweest. Ook heeft Arends de brief van 2015 niet als concept kunnen hebben gebruikt voor de 4 brieven die ten behoeve van aanvragen van Elenat zijn ingediend. De cliënt erkent overigens wel dat het kan zijn dat Arends de conceptbrief in verband met het asfaltverwerkingsproject te Barcadere heeft gebruikt voor de aanvragen in 2013 en 2014 ten behoeve van Elenat. Maar de cliënt stelt dat het misschien zo is, maar dat hij er niet zeker van is. De theorie van cliënt volgt overigens niet uit het dossier. Arends verklaart zich niet te kunnen herinneren wie de aanvraagbrieven heeft opgesteld en beroept zich meerdere malen op haar zwijgrecht. Richardson verklaart dat zij of Lujan Roga de aanvrager heeft opgesteld. Tijdens het doorvragen van het onderzoeksteam verklaart Richardson niet meer precies te weten wie de aanvraagbrieven heeft opgesteld. Franke verklaart alleen dat hij de aanvraagbrief op verzoek van Arends heeft ondertekend, maar verklaart niet wie de aanvraagbrief heeft opgesteld. De 4 aanvraagbrieven die zijn ingediend namens Elenat in 2013 en 2014 zijn niet door cliënt opgesteld. Ook volgt niet uit het dossier dat Arends de conceptbrief die cliënt had opgesteld voor het asfaltproject voor Barcadere heeft gebruikt voor de 4 aanvraagbrieven die namens Elenat in 2013 en 2014 zijn ingediend. Hoe het Openbaar Ministerie het ook wendt of keert, volgt uit het dossier niet dat cliënt het oogmerk had met de conceptaanvraagbrief voor het asfaltproject voor Barcadere het land op te lichten met de aanvragen ten behoeve van Elenat voor de erfpachtgrond die aan Elenat werd uitgegeven. Immers, cliënt kon niet weten dat Arends de conceptbrief voor aanvragen van Elenat zou gebruiken. Laat staan dat zij met die aanvraagbrief niet de intentie had het project ten behoeve van Elenat te ontwikkelen, maar de bedoeling had de aandelen tegen betaling over te dragen. De cliënt heeft zich niet willens en wetens blootgesteld aan de merkelijke kans aanvaard dat Arends met die conceptbrief, aanvraagbrief voor het asfaltproject te Barcadere, kort gezegd het land zou willen oplichten. Uit het dossier volgt overigens dat niemand, geen enkele dienst of ambtenaar, cliënten op de hoogte heeft gesteld dat hij geen kopie van het MB-optierecht, ondanks goedkeuring en opdracht van de minister, mocht doorsturen naar de aanvraag. De cliënt is door geen enkele ambtenaar of andere dienst op de hoogte gesteld dat het doorsturen van een kopie MB-optierecht, ondanks goedkeuring en opdracht van de minister, niet conform het beleid en dan wel in strijd is met een regel en de wet. Zoals reeds gesteld was de cliënt als chief of staff afhankelijk van advies van de ambtenaren van de DIP in het kader van de procedure uitgifte erfpachtsgronden. Hij was immers een arbeidscontractant. De cliënt heeft door MB-optierecht met toestemming en medeweten van Zievinger naar Arends ge-e-maild. Iets wat overigens gebruikelijk was. Dat wordt ook door Singh bevestigd.
Singh verklaart dat het vaker voorkwam en dat het mocht van Sievinger dat een kopie van het MB-optierecht na de ondertekening door de minister naar de aanvrager werd gestuurd. Singh verklaart verder dat zij nooit mee had gemaakt dat een kopie van het MB-optierecht zonder onderteken van de minister werd doorgestuurd. Zij verklaart echter niet dat zij ooit cliënt op de hoogte had gesteld dat het niet mocht anders dan na de ondertekening van de minister. Daar heeft het onderzoeksteam ook niet op doorgevraagd. Cliënt wist niet beter. Arends vroeg voor een kopie van de optierecht en cliënt stuurde deze door. Deze na toestemming van Sievinger door, zoals vaker voorkwam via e-mail naar Arends. Cliënt was en kon niet op de hoogte zijn geweest dat het niet zou mogen zonder het ondertekening van Sievinger. Cliënt had geen kennis en kon dat ook niet hebben van de intenties van Arends om de aandelen in de Elena tegen betaling aan Van Heusen of Lerma Rios over te dragen, al dan niet door tussenkomst van Bahrein. Cliënt had geheel geen kennis en kon ook niet hebben van het bestaan, dan wel het gebruik van de Non-Disclosure Agreement, Share Purchase Agreement en de Finder Fee Agreements. Cliënt had daarom geen enkele kennis dat om die reden, zoals door het Openbaar Ministerie wordt gesteld, Arends bij hem bleef aandringen om de kopie MB-optierecht, opdat Arends met de kopie MB-optierecht de voornoemde overeenkomsten kon aangaan. Uit het dossier blijkt dat cliënt niet op de hoogte was en niet op de hoogte kon zijn van wat de uiteindelijke intentie was van Arends met de documenten en informatie die cliënt opvroeg en aan haar verschafte. Cliënt heeft zich niet willens en wetens blootgesteld en aan de merkelijke kans aanvaardt dat Arends met de kopie MB-optierecht, kort gezegd het land Aruba, zou willen oplichten. Cliënt heeft tijdens de behandeling van 25 oktober 2022, zoals hij ook in zijn verhoren heeft gedaan, terechtgesteld dat het incorrect is te stellen dat hij de verzoeksbrief tot wijziging van het perceel heeft opgesteld en ondertekend. Het is een standaardbrief, een begeleidingsbrief, een cover letter, welke door cliënt werd ingevuld en ondertekend en met de als bijlage toegevoegde officiële verzoekbrief tot wijziging perceel naar de DIP is gestuurd voor verdere afhandeling. Cliënt heeft echter de verzoekbrief, die als bijlage aan de begeleidingsbrief is toegevoegd, niet zelf opgesteld en ondertekend. Dat het onderzoeksteam de bijlage niet heeft kunnen vinden, betekent niet dat er geen bijlage aan de begeleidingsbrief was toegevoegd. Immers getuige Kroes verklaart dat bijna alle files bij de DIP zoek waren. Ook Tsoe verklaart dat de administratie bij de DIP een puinhoop was. De aanvragen, commerciële terreinen die in het systeem van de DIP werden geregistreerd, waren niet makkelijk te achterhalen. Het was een zeer gebruiksonvriendelijk systeem. Het valt dus niet uit te sluiten dat er daadwerkelijk een bijlage was toegevoegd aan de begeleidingsbrief van de cliënt, maar dat die brief niet in de administratie van de DIP te vinden is. Dat er een brief als bijlage aan de begeleidingsbrief was gehecht, volgt overigens uit de verklaring van Abad. En dat neemt het Openbaar Ministerie ook over in het requisitoor. In het dossier wordt daarom ten onrechte gesteld dat de begeleidingsbrief van cliënt het wijzigingsbrief betrof. Cliënt was niet op de hoogte en kon op de hoogte zijn geweest dat Arends nimmer de bedoeling had om het project met Elinat te ontwikkelen. Ook volgt uit het dossier dat cliënt niet op de hoogte was en niet op de hoogte kon zijn dat Arends de aandelen in Elinat tegen betaling had overgedragen. Wat overigens door Arends tijdens de GVO ook werd bevestigd. Abad, Sievinger en cliënt waren niet op de hoogte dat zij bezig was de aandelen in Elinat over te dragen. Dus pas tijdens de campagne voor de verkiezingen van 2017, eind 2016 en begin 2017, toen er in politieke kranten gepubliceerd werd over de verkoop van gronden door Arends, dat cliënt op de hoogte raakte van de mogelijke verkoop van gronden door Arends. Op de vraag van de advocaat van Arends op 25 oktober 2022 bevestigde de cliënt dat de klachten over Arends te maken had met een krant gedrukt in Venezuela eind 2016, begin 2017. Uit het dossier volgt dus dat cliënt ten tijde van de telasgelegde periode, meer specifiek de periode dat cliënt Arends assisteerde en wegwijs maakt met betrekking tot haar aanvraag en besprak met de Sievinger, niet op de hoogte was en kon zijn dat Arends de aandelen in Elinat tegen betalingen overdragen. Laat staan dat zij nimmer de intentie had om het project te ontwikkelen. Uit het dossier volgt dat cliënt ten tijde van de overdracht van de aandelen
geen enkele betrokkenheid, wel contact had, anders dan de telefoongesprekken over het project Bo Aruba voor het radioprogramma van Arends. Aan het einde van het 5e verhoor heeft de cliënt een belangrijke slotopmerking gemaakt. Hij vond dat de vraagstelling van de landsrecherche een belangrijk onderdeel mist. Waar nog geen vraag of hij betaald kreeg door Arends. Immers, wat voor profijt zou hij hebben gehad als hij inderdaad op de hoogte zou geweest van de intenties van Arends? Ik kan deze vraag beantwoorden, geen enkel. De cliënt heeft niets van Arends ontvangen. Dat blijkt ook uit het dossier. Arends heeft tijdens het getuigenverhoor ook bevestigd. Arends verklaart de cliënt nooit te hebben betaald en cliënt nooit een gunst te hebben gedaan. Cliënt zijn functie als chief of staff hield niet in dat hij aanvragen en uitgiftes van erfpachtsgronden inhoudelijk diende te toetsen. Dat behoorde niet tot zijn taak en als arbeidscontractant kon hij dat niet. Cliënt had die bevoegdheid gewoon niet. Uit het dossier blijkt dat cliënt geen aandeel, geen betrokkenheid en geen kennis heeft van de stukken, documenten, informatie die door Arends en of Richardson namens Elinat zijn ingediend ter onderbouwing van de vernoemde aanvraag. Dat de aanvragen zoals door het Openbaar Ministerie wordt gesteld niet compleet waren, kon cliënt niet weten en hoefde hij ook niet te weten. Zijn taak was de aanvragen te verwerken en door te sturen naar de diensten die de aanvraag inhoudelijk dienden te behandelen en te toetsen aan het beleid en de wet. Cliënt maakte de aanvragers alleen wegwijs. Tijdens de behandeling van diverse zakendossiers is duidelijk naar voren gekomen dat na het indienen van de aanvraagbrief bij het bureau van de minister er vervolgens het formulier van de DIP dient te worden ingevuld en documenten ingediend. Het is pas binnen de eerste optieperiode dat de documenten ingediend dienen te worden om voor een optierecht in aanmerking te komen. De cliënt was op geen enkele wijze betrokken bij de inhoudelijke behandeling van de aanvraag, het onderzoek van de aanvraag en het toekennen van het optierecht en erfpacht aan Elinat. Zoals reeds gesteld is dat de taak van de DIP. De cliënt had geen aandeel in, geen betrokkenheid bij en geen kennis van het vermeende onderzoek dat Abad en of DIP moest doen om te onderzoeken of de aanvragen ten behoeve van Elinat voldeden aan het DIP-beleid. De cliënt had geen aandeel in, geen betrokkenheid en geen kennis van het vermeende feit dat Sievinger de aanvragen ten behoeve van Elinat niet heeft getoetst en of dat de aanvragen niet voldeden aan de voorwaarden en deze zeer snel heeft geaccordeerd en doorgestuurd naar Abad. Tot slot blijkt uit het dossier dat de cliënt helemaal geen aandeel, betrokkenheid en kennis had dat Abad een optierecht en bij optierecht en of overeenkomst tot het vestigen van recht van erfpacht ten behoeve van Elinat op basis van de door Sievinger gegeven accordering heeft opgesteld en welke Sievinger heeft ondertekend, waardoor een optierecht ten behoeve van Elinat is verleend en het recht van erfpacht ten behoeve van Elinat is gevestigd. Voor Sievinger geldt het ook, Sievinger niet wist of kon weten dat Arends nimmer de intentie had om het project met Elinat te ontwikkelen. Ook voor Sievinger geldt dat hij niet wist en ook niet kon weten dat Arends de aandelen in Elinat tegen betaling zou had overgedragen. Wat overigens ook door Arends tijdens de GVO wordt bevestigd. Tijdens de besprekingen van de aanvragen van Arends heeft cliënt Sievinger nimmer op de hoogte kunnen stellen van de bedoeling van het overdragen van de aandelen in Elinat tegen betaling door Arends, dan wel de daadwerkelijke overdracht van de aandelen tegen betaling. Cliënt en Sievinger hadden het uitsluitend over de aanvragen van Arends ten behoeve van aan haar geleden vennootschappen. Het is pas nadat er eind 2016, begin 2017 in politieke kranten gepubliceerd werd over de verkoop van de gronden door Arends, dat de cliënt op de hoogte raakte van de mogelijke verkoop van de gronden van Arends. En het is pas daarna dat hij tijdens bespreken met Sievinger de klachten had besproken. Het voorgaande wat gesteld is ten aanzien van Sievinger geldt ook voor Abad. Echter met de opmerking dat cliënt en Abad geen enkel contact hadden over de behandeling van de aanvraag, het onderzoek van de aanvraag en het toekennen van de aanvraag ten behoeve van Elinat. Abad heeft overigens verklaard dat hij onder geen beding instructies van een chief of staff accepteert, aangezien hij verantwoording aflegt aan de minister. Abad verklaart expliciet dat hij geen instructie van Avery heeft gekregen om de terrein te wijzigen. Voor Abad gold de accordering van de minister, wat overigens door Tsu ook wordt bevestigd. Hij verklaart dat een chief of staff niet de bevoegdheid
bevoegdheid heeft om de directeur van de DIP te instrueren. De hoogste autoriteit is de minister, dus de minister moet opdracht geven voor intrekken van stukken, wat ook door cliënt wordt verklaard. Door het onderzoeksteam wordt een incompleet beeld geschept door te stellen dat cliënt en Abad toevallig contact hadden op 12 en 14 januari 2015, dus in verband met het verzoek wijziging perceel. Zonder nader onderbouwing doet het onderzoeksteam deze kort door de bocht gedane aanname. Nergens in het dossier vindt deze aanname steun. Waarom zijn niet alle historische printgegevens van 1 december 2014 tot en met 31 juli 2017 aan het dossier toegevoegd? Hadden Abad cliënt veelvuldig contact? Nagenoeg zeker, aangezien zij voor dezelfde minister werkt. Maar het onderzoeksteam wil een voor hun voordelig beeld scheppen door alleen 3 specifieke dagen aan het dossier toe te voegen. Zoals reeds gesteld hadden de telefonische contacten door het Openbaar Ministerie gekwalificeerd als nauwe contacten betrekking tot het radioprogramma dat Arends deed. De cliënt was haar contactpersoon voor dat programma en verschafte haar informatie voor wat betreft het beleid, voortgang van projecten en toekomstige projecten op het gebied van infrastructuur. Het is om die reden dat Arends en cliënt zoveel telefonisch contact hadden. Soe heeft verklaard, omdat hij misstanden binnen het bureau van de minister en DIP wilde vastleggen, dat hij alle e-mailcorrespondentie via een e-mailadres heeft gekopieerd. Ook verklaart Soe dat als Abad of cliënt om stukken vroeg, hij de stukken per e-mail stuurde waarbij hij expliciet schreef dat hij in hun opdracht die stukken stuurde. Verder verklaart Soe en probeerde schijn te wekken dat hij door cliënt met disciplinaire maatregelen werd bedreigd indien hij niet de instructies van de cliënt volgde. Van de meer dan 6000 e-mails heeft het onderzoeksteam er 6 aan het dossier toegevoegd. In die e-mails van Soe blijkt echter niets van het feit dat Soe misstanden schriftelijk wilde vastleggen, dan wel hij schriftelijk wilde vastleggen dat cliënt of Abad om documenten vroeg, dan wel dat cliënt hem daadwerkelijk met disciplinaire maatregelen had bedreigd. Stemmingmakerij dus. Tijdens de verhoren en tijdens de zitting van 25 oktober 2022 was de stempel spoed een onderdeel van de discussie. Er staat in ieder geval vast dat de cliënt, dan wel niemand bij het bureau van de minister die stempel op de aanbiedingsbrief heeft gezet, aangezien er bij het bureau van Zievingen en geen stempelspoed bestond. Indien cliënt een niet te missen schakel is ten aanzien van de toekenning van het recht van erfpacht aan Eleonat, waarom was hij dan niet betrokken bij Dijon? Ook in die periode had cliënt veelvuldig telefonisch contact met Arends. Het is onaannemelijk dat hij alleen betrokken zou zijn bij Eleonat, gezien de rol die het Openbaar Ministerie in deze zaak toekent aan cliënt. Wellicht is het aannemelijker, en ik ben overtuigd dat ik u daarvan heb kunnen overtuigen, dat cliënt geen van de zaken betrokken is. Zoals reeds gesteld is cliënt een pisketje die in de terrein van het Openbaar Ministerie verwikkeld is geraakt. Medeplegen, oplichting met Arends en of Richardson en of Abad en of Zievinger kan op grond van de gebezigde bewijsmiddelen niet wettig en overtuigend bewezen worden. Van een ambtsmisdrijf is sprake als een ambtenaar door het begaan van een strafbaar feit een bijzondere ambtsplicht schendt of bij het begaan van een strafbaar feit gebruik maakt van macht, gelegenheid of middel hem door zijn ambt geschonken. De reden om ambtsmisdrijven strafbaar te stellen is dat het publiek vertrouwen moet kunnen hebben in de onkreukbaarheid van het gezag. Soms is dan strafrechtelijk optreden nodig om de integriteit van het Openbaar Ministerie, het politiek bedrijf en de ambtenarenapparaat te beschermen. De overheid beschikt immers over bevoegdheden die aan de ambtenaren een overwicht geven. De rechten van de burgers kunnen dan ernstig in gevaar komen als misbruik niet strafbaar zou zijn gesteld. Opzet impliceert voor wat betreft dit strafbaar feit dat cliënt als chief of staff op zijn minst zich willens en wezig heeft blootgesteld en de aanmerkelijke kans heeft aanvaard dat met het aanbieden van de aanvraagbrief ten behoeve van Eleonat aan Zievinger en het doen van een wijzigingbrief ten behoeve van Eleonat het optierecht en of recht van erfpacht van Eleonat zou worden verleend, verkregen, waardoor de aandelen in Eleonat in waarde stegen en Arends en of Richardson werden verrijkt door de overdracht van de aandelen tegen betaling. Zoals reeds is gesteld had de cliënt geen kennis
en kon die ook niet hebben van het concept Non-Disclosure Agreement, Share Purchase Agreement, Finder's Fee Agreement, die ten behoeve van Arends zijn opgesteld en overeengekomen. De cliënt had geen kennis en kon die ook niet hebben van de intenties van Arends om de aandelen in Elenaat aan Heuzen of Lerma Rios tegen betaling over te dragen. De cliënt was niet eens op de hoogte en kon op de hoogte zijn voor, ten tijde en na het aanbieden van de aanvraagbrief ten behoeve van Elenaat aan Sievinger en het doen opstellen van een wijzigingsbrief dat Arends de aandelen Elenaat tegen betaling zou overdragen dan wel had overgedragen. Immers, zoals ik herhaaldelijk heb gesteld, het is pas eind 2016, 2017 dat hij kennis heeft gekregen van de overdracht van de aandelen door Arends. Uit het dossier blijkt dat de cliënt als chief of staff nooit door de ambtenaren van de DIP of andere diensten die onder Sievinger resulteerden op de hoogte was gesteld dat de aanvraagbrief ten behoeve van Elenaat in strijd was met het beleid van de DIP. Het toetsen van aanvragen aan het beleid van de DIP behoorde niet tot zijn taak als chief of staff. Zoals reeds gesteld was de cliënt als arbeidscontractant onder toezicht en verantwoordelijkheid van de overheid aangesteld voor een publieke functie, afhankelijk van de adviezen van de ambtenaren van de diensten die onder de minister resulteerden. Ook was de cliënt niet bevoegd de aanvraag van Elenaat te toetsen aan het beleid of recht. Dat was de competentie van DIP, zoals reeds gesteld. Het is aan de DIP om de aanvraag die bij het bureau van de minister binnenkwam en doorgestuurd werd inhoudelijk te beoordelen. Overigens blijkt uit het dossier dat op het moment dat de cliënt de aanvraag ten behoeve van Elenaat en Sievinger voorlegde ter accordering, cliënt en of Sievinger niet op de hoogte kon zijn van de handelingen en of de bedoeling van Arends om de aandelen in Elenaat tegen betaling weer over te dragen. De opzet van cliënten tijden voor het overleggen van de aanvraag, voorleggen van de aanvraag van Elenaat aan Sievinger kan hoogstens gericht zijn op dat Elenaat het optierecht dan wel het recht van erfpacht verkrijgt, maar niet op de waardestijging als gevolg waarvan Arends en of Richardson in de toekomst verrijkt zouden worden, waardoor de aandelen tegen betaling zouden worden gedragen. Al hetgeen dat ik hiervoor heb gesteld met betrekking tot het voorleggen van aanvraagbrief aan Sievinger geldt in feite ook voor het voorleggen van de verzoekbrief tot wijziging. Wel met een kanttekening dat het ook op openbaar manier ten onrechte stelt dat de cliënt de verzoeksbrief tot wijziging heeft doen toekomen. Voor zover het Openbaar Ministerie hiermee bedoelt dat de cliënt de verzoekbrief heeft opgesteld, refereer ik naar wat ik omtrent dit onderdeel tijdens de bespreking van de oplichting naar voren heb gebracht. Voor zover het Openbaar Ministerie bedoelt dat de cliënt een verzoeksbrief tot wijziging aan de DIP heeft doen toekomen, dan klopt dat wel. Met de kanttekening dat de cliënt in opdracht van het bevoegd gezag een verzoekbrief tot wijziging door middel van een begeleidingsbrief aan de DIP heeft doen toekomen ter verdere afhandeling. Maar dan blijkt uit het dossier dat op het moment dat de cliënt een verzoekbrief tot wijziging aan het DIP doen heeft toekomen, cliënt en of Sievinger niet op de hoogte kon zijn van de handelingen en of bedoelingen van Arends om de aandelen in Elenaat tegen betaling over te dragen. De opzet van cliënt ten tijde van het doen toekomen van de verzoekbrief tot wijziging aan de DIP kan hoogstens gericht zijn op het verkrijgen door Elenaat van het optierecht dan wel het recht van erfpacht, maar niet op de waardestijging als gevolg waarvan Arends en of Richardson in de toekomst verrijkt zouden worden door de aandelen tegen betaling over te dragen. Zoals ik net heb gezegd, pas eind 2016, begin 2017, zoals uit het dossier volgt, is de cliënt op de hoogte gekomen van de mogelijke verkoop van de gronden. Medeplegen misbruik van functie op grond van de gebezigde bewijsmiddelen niet wettelijk overtuigend bewezen worden verklaard. Op grond van de gebezigde bewijsmiddelen kunnen de strafbare feiten niet wettig en overtuigend bewezen worden verklaard en de cliënt moet van beide strafbare feiten worden vrijgesproken. De cliënt is 67 jaar, de cliënt is getrouwd en heeft 3 volwassen kinderen en 3 kleinkinderen. De cliënt heeft economie en management gestudeerd in de Verenigde Staten en heeft 11 jaar in de bankwereld gewerkt als manager. De cliënt was directeur-eigenaar van 2 restaurants die tot op heden nog bestaan. De cliënt was ook directeur bedrijfsvoering en financiën van EPI. De cliënt heeft op grond van zijn kennis en kunnen, en niet omdat hij aan de politieke partij was gelieerd of omdat hij campagne heeft gevoerd voor een politicus, gewerkt als een arbeidscontractant in de functie van Chief of Staff van Sievinger.
Sinds december 2017 werkt cliënt op contractbasis als CEO van Tierra del Sol Master Association. De vereniging van eigenaren beheert het eigendom van alle percelen en woningen gebouwd in Tierra del Sol. Tierra del Sol is een belangrijke gemeenschap oproepen. Een strafrechtelijke veroordeling in de strafzaak tegen de cliënt is zeer belastend en zal zeker zijn maatschappelijke positie als CEO bij Tierra del Sol schaden en ernstige afbreuk doen op de reputatie van cliënt en van Tierra del Sol. Ondanks dat de bestuursleden van Tierra del Sol hun vertrouwen hebben geuit, heeft cliënt reeds aan de bestuursleden te kennen gegeven dat indien hij strafrechtelijk veroordeeld wordt, hij zijn taak als CEO Tierra del Sol zal neerleggen. Cliënt is een persoon geheel toegewijd aan zijn vrouw, kinderen en kleinkinderen. Cliënt woont samen met zijn vrouw in een appartement zonder de noodzaak voor een extra luxe. Voor hem is een leven van rust en vrede het belangrijkste. Cliënt heeft zijn spiritueel geloof en zijn doel is om de volgende 2 jaar minder uren te gaan werken, om zich meer in te zetten als coach om anderen te helpen met hun persoonlijke en zakelijke groei. Met name het financieel aspect. Op grond van zijn persoonlijke ervaring om een goede balans te vinden in het leven is wat cliënt aan anderen wil meegeven gedurende de laatste jaren van zijn eigen leven. Zowel op persoonlijk als professioneel niveau heeft deze zaak veel impact gehad op cliënt. Cliënt is midden in een politiek getrouwtrek geraakt, terwijl hij er geheel niet wegens politieke betrokkenheid als chief of staff bij werd betrokken. Mocht u onverhoopt niet tot een niet-ontvankelijkheidsverklaring dan wel overweging komen dat de ten laste gelegde feiten wel wettig en overtuigend bewezen kunnen worden verklaard, verzoek ik u op de eerste plaats een flinke strafvermindering toe te passen in verband met de normschendingen en een straf op te leggen gelijk aan voorarrest. Mocht u onverhoopt tot de overweging komen dat er in deze zaak geen sprake is van normschending, dan verzoek ik u rekening te houden met de persoonlijke omstandigheden van de cliënt en toch nog een straf gelijk aan voorarrest op te leggen. Het doel van het Openbaar Ministerie van cliënten van vergelding is reeds gehaald. Ik dank u. Ja. 5 minuten. Ja?
Het woord is aan het Oom. Dank u wel. Er zijn een aantal zaken naar voren gebracht waarop de verdediging van mening is dat het Openbaar Ministerie niet ontvankelijk zou moeten worden verklaard in de vervolging. Daar gaat het allereerst over een schending van de equality of arms, waarbij wordt aangegeven dat er een korte tijd is geweest onder andere wordt aangegeven dat er een korte tijd is geweest waarin de dagvaarding bekend wordt en waar onderzoekswensen dan wel een bezwaar tegen de dagvaarding kenbaar zou kunnen worden gemaakt. Zoals ook door het Openbaar Ministerie verzoekt u dit verweer te verwerpen. Zoals ook door de verdediging aangegeven is de heer Every in mei 2021 in verzekering gesteld. En was het daarmee bekend dat hij vragen zou worden gesteld en ook waarover die vragen zouden worden gesteld en waarover de verdenking ging en ook zijn stukken verstrekt aan de verdediging in dit kader. Wensen kunnen dan worden ingediend. In december 2021 is vervolgens een conceptdagvaarding gestuurd aan de verdediging, waarbij kenbaar is gemaakt van welke feiten Every werd verdacht en wat hem verweten werd. Die dagvaarding, die concept de lastenlegging is overgenomen in de dagvaarding die uiteindelijk is verzonden voor de zitting van 7 februari. Uw gerecht heeft uiteindelijk tot september 2022, tot september dit jaar, de verdediging gelegenheid gegeven om onderzoekswensen in te dienen. Al met al, als we dan rekenen vanaf de datum in verzekeringstelling tot het september dit jaar, is er ruim een jaar de gelegenheid geboden om in de onderzoekswensen in te dienen. Het kan dan ook moeilijk worden gesteld dat er geen sprake meer is van een equality of arms in dit verband. Dan zou er geen zuiver oogmerk zijn geweest bij het Openbaar Ministerie. Daar kan ik kort over zijn. Het is duidelijk dat de verdediging en het Openbaar Ministerie verschil van mening hebben over de grondslag van de verdenking en de telastenlegging en de strafbare feiten die er zouden zijn gepleegd. Maar dat maakt niet dat het Openbaar Ministerie geen zuiver oogmerk meer heeft. Dus ook dat verweer zoek ik u te verwerpen. Ook als het gaat over een belangenafweging die gemaakt moet worden door het Openbaar Ministerie in het kader van de vervolging. Ook daar kan geen geslaagd beroep op worden gedaan dat het zou moeten leiden tot een niet-ontvankelijkheid of een andere beslissing in deze aan het Openbaar Ministerie. De rol van verdachte Every is getoetst en is zwaar genoeg bevonden om tot een dagvaarding over te gaan. Die rol is bij elke verdachte in het dossier gewogen en bij Every heeft dat geleid tot een dagvaarding met de telastenlegging zoals u die voor zich ziet, waarbij niet willekeurig is overgegaan tot het dagvaarden van alle verdachten en ook zorgvuldig is gekeken naar welke feiten het zijn, zoals ook door de verdediging is aangegeven, waar er meer feiten voor de inverzekeringstelling dan die uiteindelijk op de dagvaarding zijn gekomen en daaruit blijkt dat het Openbaar Ministerie zorgvuldig afweegt wat er uiteindelijk wel en niet aan uw gerecht moet worden voorgelegd, waarvan het Openbaar Ministerie van mening is dat dat in deze zaak bewezen kan worden verklaard. Vervolgens heeft de verdediging een beroep gedaan op verjaring van een aantal zaken, van een aantal stuk feiten, maar er is een wijziging telastenlegging gedaan waarbij de periode is begonnen vanaf 15 februari 2014 en daarmee zal het beroep op de verjaring wat mij betreft niet zoveel kans van slagen meer hebben. En dan wordt er veel gezegd, en ook in de andere zaken, over de civielrechtelijke aspecten in dit proces. En ik wil u nogmaals benadrukken wat in het requisitor ook naar voren is gebracht, wat het Openbaar Ministerie aan u voorlegt. En het Openbaar Ministerie vraagt u namelijk niet een oordeel te geven over de aandelenoverdracht die er heeft plaatsgevonden of de erfpachtovereenkomst die is gesloten. Dat is een civielrechtelijk stuk. Wat het Openbaar Ministerie u ook niet vraagt is uitspraken te doen over vennootschappelijk-rechtelijke constructies die er zouden zijn. Wat het Openbaar Ministerie u voorlegt is duidelijk. Dat zijn een dagvaarding met daarop strafbare feiten in een telastenlegging gegoten. Dat zijn de feiten die u moet beoordelen. En waar gaat het dan over in deze zaak ten aanzien van Every dan met name? Is dat hem verweten wordt dat hij samen met zijn medeverdachte het land Aruba heeft opgelicht en dat hij misbruik heeft gemaakt van zijn functie. En dat bestond erin dat hij en zijn medeverdachte
een optie en erfpacht hebben uitgegeven aan personen die nimmer een intentie hebben gehad om daar een project te ontwikkelen op die terreinen waarvoor die optie en die erfpacht zou worden gegeven. Zij hebben de verdachten hebben de boel anders voorgedaan, voorgehouden dan daadwerkelijk de intenties waren. En daarmee, met die valse voorwendselen, met dat samenweefsel van verdichtsels en die lichte kunstgrepen, hebben zij het land Aruba opgelicht. En het nadeel van het land Aruba is daarin gelegen dat er geen betrouwbaar proces meer niet meer vertrouwd kan worden door de burger, zoals ook in de registore zegt, over het uitgifte van dit soort terreinen. Want het was immers een feit dat het niet voor iedereen mogelijk was om zomaar aan een terrein te komen. Maar de verdachten hier in dit dossier komen vrij makkelijk aan een terrein. Zij hoeven daar niets voor te doen, enkel wat formulieren invullen en via hun contacten bij de overheid gaat het dan ineens heel snel. Zij krijgen een behandeling die voor anderen niet is weggelegd. Die wachten jaren op terreinen of op opties en krijgen niets. En daarmee zit het verschil in die zaken die aan u zijn voorgelegd. En dan wordt er nog gezegd, ja maar mijn cliënt, meneer Every, wist niks en had ook niks kunnen weten van de intenties van mevrouw Arends en haar bedrijf. Maar Every ontkent niet, bevestigt zelfs, dat hij veel telefoongesprekken heeft gehad met mevrouw Arends. Die voor een deel, en niet uitsluitend, maar voor een deel ook te zagen op de uitgifte van deze opties en op van de ministeriële beschikkingen daaromtrent en de uitgifte van de erfpacht. Daar heeft hij zelf over gezegd. En dan zou u moeten aannemen dat er nooit is gevraagd aan mevrouw Arends wat haar intenties waren en wat zij moest met al die terreinen. Dat strookt niet, te meer niet met de verklaring van meneer Every zelf, dat hij bij Sievinger nog geklaagd heeft over het feit dat Arends zoveel terreinen zou krijgen. Arends waar burgers boos op waren omdat zij van alles kreeg wat anderen niet kregen, zoals Every zelf heeft verklaard. En dan moet u aannemen dus dat zij, terwijl Every heel veel contact met haar heeft over telkens radioprogramma's die zij zou maken, niet zegt van, goh, u bent zo druk met het radioprogramma en ondertussen vraagt u allerlei terreinen aan. Maar wat doet u daar nou eigenlijk mee? Heeft u naast het radioprogramma en de loodjesverkoop ook nog tijd om al deze terreinen te ontwikkelen? Er worden geen vragen gesteld en die controle is juist nodig op een overheidsapparaat wat betrouwbaar zou moeten zijn en voor de burger betrouwbaar moeten zijn bij de uitgifte van terreinen. En dat is waar het land wordt geschaad op het moment dat daar een loopje mee wordt genomen. En dan Every zegt, ja, maar ik maak geen onderdeel uit van, ik heb geen aandeel gehad in dit hele verhaal, want ik was maar de chief of staff. Maar Every heeft zichzelf onderdeel gemaakt van dit geheel. Hij heeft zelf de contacten gehad met Arends, hij heeft zelf ministeriële beschikkingen aan haar gemaild, hij heeft zelf conceptaanvraagbrieven naar haar verstuurd en hij heeft zichzelf in de rol geplaatst om actief te bemoeien, ook in de gesprekken met Sievinger, over de plannen van Arends. En daarmee heeft hij zichzelf een rol gegeven in het proces en daarmee heeft het geleid tot de zaak waar we vandaag voor staan. Ik wil het u nogmaals benadrukken dat dat het is wat het Openbaar Ministerie de verdachte hier verwijt, en in ieder geval verdachte Every in dit verband specifiek verwijt. Ik dank u wel. Heeft u behoefte nog op helemaal reactie? Jazeker. Ik hoop dat het Openbaar Ministerie met dit kerst en oud en nieuw niet weer met 20.000 pagina's gaat overladen. Want ik mag toch ook wel vakantie hebben, hoop ik. Heb ik vorig jaar niet gehad. De cliënt is weliswaar in 2021 in verzekering gesteld. Een verzekeringsmapje was hooguit 100 pagina's, niet 20.000 pagina's. En mijn niet-ontvankelijkheid van normschending is niet gebaseerd op onderzoekswet. Het gaat puur om een inhoudelijke bezwaarschrift te kunnen indienen tegen de bedagvaarder. Je hebt maar 5 dagen daarvoor. Krijg 14 december concept dagvaarding. Met de mededeling dat de cliënt de volgende maand wordt gedagvaard. 20.000 pagina's aan dossier.
En met de mededeling dat je 31 januari een onderzoekswens moet indienen. Op welk moment? En net tijdens kerstvakantie. Ik weet zeker dat de officieren van justitie vakantie hebben genoten, maar ik kon dat niet. Maar het lukt gewoon niet om een degelijk, goed onderbouwd bezwaarschrift in te dienen op de manier waarop het Openbaar Ministerie die heeft gehandeld. Gezien de algemene opmerkingen, weer, zoals ook in de requisitoren, ik hoor niks specifiek waarmee het OM kan weerleggen, het civielrechtelijk gedeelte kan weerleggen. Nou zegt het OM, ja, het is niet zo belangrijk. Maar het dossier is gebaseerd op de civiele aspecten van het uitgifte. Dat heeft het OM onderzocht. Overal zie je de brochure, beleid, dat pas in 2018 is gemaakt. En dan zegt het OM doodgewoon, nee, alle erfpachtuitgiften zijn in strijd met beleid en de wet gegaan. Gewoon doodleuk. En nou zeggen, nee, het is niet zo belangrijk. Ook voor wat betreft de telefoongesprekken. Ik weet dat de officier van justitie die nou hier zit niet vanaf het begin van het dossier heeft gezeten. In deze zaak heeft gezeten, maar ik heb de vindplaatsen in mijn pleitnota, in de voetnoten gezet. Uit het dossier blijkt duidelijk dat de cliënt heeft gezegd, de klachten over de uitgifte aan mevrouw Arends was pas aan het eind 2016, begin 2017 gegaan. Dan was pas toen hij dat met Sievinger besprak. Niet 2015, niet begin 2016. En dat is van belang. En aannemelijk, dat is wat ook in de requisitoren zegt. Dus aannemelijk dat meneer Every met mevrouw Arends over terreinen hebben gesproken. Waar blijkt dat uit? Het OM mag vinden wat ze vinden, maar het moet wel met bewijsmiddelen onderbouwen. En in de requisitoren heb ik dat nergens gezien. Een algemeen requisitor met geen één verwijzing. Bij dit bewijsmiddel kunt u zien dat meneer Every zich schuldig heeft gemaakt aan oplichting. Algemene woorden, net als voor vandaag. Algemeen wordt gesteld. Dossier van 20.000. 4 jaar onderzoek. En hier meneer de rechter, dit is wat wij denken. Dit is aannemelijk. U moet het uitzoeken. Wij moeten het uitzoeken. Dus weer, intenties. Waar blijkt dat uit? Ik persisteer, hele achtbare. Ik verzoek u mijn pleitnota aan het dossier toe te voegen. Uw procesverbaal van vandaag toe te voegen. En ook mijn snel gemaakt. Ik heb gezien dat ik veel typfouten, want ik heb het in de auto gedaan. Dank u. Dank u wel. Meneer Every, wil u nog zelf wat toevoegen? Nee? Ik sluit niet, zoals u weet. Ik zal berichten wanneer de uitspraak komt. Morgen 9 uur gaan we verder.